het nog. Meneer Ravelli, welkom wederom bij de Buitenparlementaire Onderzoekscommissie 2020. Ik hoef u niet meer uit te leggen wie en wat we zijn en wat we doen. U bent hier eerder geweest en heeft hier een verklaring afgelegd. U bent hier nu wederom. We gaan voornamelijk spreken over de situatie op Curaçao. Ik ga eventjes voor de compleetheid nog even uw personalia doornemen. Ik heb hier staan Edzard Robrecht Ravelli. Geboortedatum 12 november 1974 in Groningen. En u bent onderzoeker en wetenschapper en uw specialisatie is data en analyses. Ben ik dan compleet? Of is dat... Het is prima weergegeven. Ja? Oké. Goed. Meneer Ravelli, ik vertel u niks nieuws wanneer ik zeg dat Nederland niet alleen bestaat uit het grondgebied hier waar wij nu zitten, maar dat we ook de zogenaamde overzeese gebiedsdelen hebben. Curaçao maakt daar deel van uit. Curaçao is een land binnen het Koninkrijk. Volgens mij hebben ze die zelfstandigheid sinds 2010 of zo. Klopt. Om die datum. Klopt. Daarom is het nu ook het land Curaçao. Precies. Ja, Aruba had dat al eerder. Curaçao heeft dat dus wat korter. Is een land binnen het Koninkrijk. En de situatie op Curaçao, ook de zwaarte van de lockdown en dergelijke, die is heel anders dan in Nederland. En als commissie hebben wij daarnaar gekeken en maken we ons zorgen over hoe het daar gaat met de bevolking. Curaçao was natuurlijk al niet een heel erg welvarend eiland, maar onder invloed van de lockdown vinden daar toch dingen plaats onder de bevolking waar wij vragen over hebben. En wij vragen ons af van, kan dat nou niet anders? En verbeter mij als ik het fout zeg, want u bent op Curaçao veel beter bekend dan ik. Uw familie woont daar ook, u heeft contact daar met de overheid. Maar als ik het goed begrijp, mogen mensen nu 2 dagen per week naar buiten toe met de auto om boodschappen te doen. En dan is het afhankelijk van je nummerplaat of je wel of niet op de weg mag zijn, van de begincijfer of letter van de nummerplaat. Klopt. En voor de rest moet men thuis blijven. De zondagen mag je volgens mij sowieso niet naar buiten toe. Klopt. Dus mensen zitten, nou ja, eigenlijk opgesloten in hun huizen en ze mogen zo nu en dan naar de supermarkt om inkopen te doen. Klopt. Oké. Goed. Meneer Ravelli, waarom ik u belde van de week, dat is omdat ik gebeld werd, voor mij volkomen onverwachts, want ik ken de mensen niet, door een echtpaar wat op Curaçao woont en die nogal in paniek zijn en bang zijn dat dit nooit meer voorbij gaat. De mensen kunnen niet meer werken, hebben helemaal geen inkomen meer, 0 inkomen, zoals de man tegen mij zei, omdat hij niet meer kan werken, geen uitkering krijgt van de overheid, dat het geld bijna op is en hij geen boodschappen meer kan doen. Hij heeft nog wat brandstof, maar ja, dus ik werd gebeld door verschillende mensen op Curaçao. De mensen waar ik het hier over heb, daar gaat het dan niet zo slecht mee, maar die vertellen mij wel wat zij meemaken op Curaçao. Dus ik heb met zo'n 3 gezinnen heb ik nu contact. Met het gezin met wie het beste gaat, die hebben mij wel een verslagje toegestuurd, omdat die nog wel geregeld gewoon hun boodschappen gaan doen en dergelijke. Maar wij wel vertellen, juist omdat ze nog op plekken komen die 2 dagen, hoe het in hun beleving op Curaçao gaat. En ik neem expres de beste om duidelijk te maken dat deze mensen nog in een betere situatie verkeren. Ik kan u voorbeelden geven, die zijn een stuk schrijnender. Nou, dus wij maken ons als commissie daar zorgen over. Het is een zelfstandig land binnen het Koninkrijk, maar als zichzelf respecterend land denken wij dat je dit niet moet willen. Maar als u daar een andere mening over heeft, dan horen wij dat graag. Nou, zou ik zeggen, mensen die mogen 2 dagen per week naar buiten toe. En ik neem gewoon even 1 voorbeeld. Dat mensen bij de supermarkt komen en dat daar een man buiten staat. En die zegt het volgende. Mijn kinderen hebben al dagen niets te eten. Al dagen. Kunt u voor mij misschien iets te eten meenemen? Het maakt mij niet uit wat het is. Ik heb hem naar zijn wensen gevraagd en hij wilde graag een broodje met wat beleg en wat melk. Ik heb een zak broodjes gehaald. 3 soorten beleg, een groot pak melk en een bak fruit.
De man was me ontzettend dankbaar. Hij wilde me het liefst omhelzen, maar bedacht zich in verband met de geldende regels. Het gevoel wat ik had aan deze ervaring kan ik bijna niet beschrijven. Verdriet, woede, compassie. Mijn hart huilde voor deze meneer. Ik ben er de rest van de dag stuk van geweest. En dit is maar één geval. Ongeveer 48.000 mensen hebben baat bij voedselpakketten. Tienduizenden leven hier onder de armoedegrens. Er worden wel wat voedselpakketten verstrekt, maar die bereiken niet iedereen die het nodig heeft. Er is vorig jaar middels verschillende acties wel wat verzameld en verspreid, maar ook daar is verwatering ingekomen. Het duurt te lang, je kunt niet blijven vragen. Ondertussen lees je dan in de krant dat de mensen in de regering een schaal hoger in salaris gaan. Dat is heel erg wrang. Veel mensen helpen elkaar met voedsel, er wordt niet veel geklaagd, dus blijven schrijnende gevallen vaak onzichtbaar. Het niet kunnen eten van gezond voedsel draagt bij aan een slechte gezondheid. In de media zien we alleen de leuke kanten van het eiland leven. Maar onder die leuke berichten gaat veel leed schuil. Zeker nu er voor velen niet tot weinig geld verdiend kan worden. En dan tot slot om een beeld te vormen. De salarissen zijn ongeveer de helft van wat men in Nederland verdient. Het minimumloon is hier ongeveer 9,5 gulden per uur. De gulden staat nu op ongeveer 48 eurocent. Dat is dus ongeveer 4,5 euro per uur. Maar de kosten van levensonderhoud zijn net zo duur en soms duurder dan in Nederland, omdat alles geïmporteerd dient te worden. Verdient men in Nederland 1500 euro, dan verdient men hier 1500 gulden. Ongeveer de helft dus. Ja. Klopt. Als ik even misschien is het goed voor een stuk context. Ik ben in Groningen geboren uit Antilliaanse ouders die naar Groningen zijn gegaan om te studeren. Ik ben de enige van mijn familie die in Groningen is geboren. Dus ik beschouw mezelf als Curaçaoenaar. Heb dus dagelijks contact met mijn ouders die er wonen. Maar met heel veel mensen onder de bevolking. Een paar wetenswaardigheden. In Nederland kennen wij de bijstand. Op Curaçao noemen ze dat onderstand. De onderstand is 400 gulden op Curaçao. Dat is 200 euro in de maand. Als je kijkt naar een kropsla bijvoorbeeld. Een kropsla kost op Curaçao 10 gulden. Dat is 5 euro. Even om het in perspectief te zetten. Dus de kosten met name van levensonderhoud zijn ontzettend duur. Niet alleen omdat ze dingen importeren, maar concreet voorbeeld. Alle elektriciteit en water wordt daar natuurlijk, dat halen ze niet uit de grond, zeg maar. Dat is ook heel duur. Water, dus algeheel kan je zeggen dat de kosten van levensonderhoud op Curaçao ontzettend duur zijn. Ik kan beamen wat u net noemt. Dus ik kan beamen dat 30.000 mensen afhankelijk zijn van voedselpakketten. Ik zelf krijg, omdat ik heb op Facebook ben ik juist in het papiaments ben ik mensen aan het informeren over COVID, hoe het verspreidt, et cetera. Dus ondertussen ben ik onder de Curaçaose bevolking best bekend. En ik kan schrijnende voorbeelden die u aangeeft, kan ik niet alleen bevestigen, die maak ik zelf mee. Ik krijg, en ik word er zelf emotioneel van, ik krijg Facebook messages van mensen, van meneer Ravelli, dank u wel dat u ons leert over dit onderwerp, maar kunt u ook wat geld naar mij overmaken? Mensen zijn, en de Antilliaanse bevolking is altijd al een trotse bevolking geweest. Dus dit zijn mensen die niet graag met hun privéproblemen naar buiten treden. Maar op het moment dat deze mensen moeten bedelen, want daar hebben we het over, dan praten we over een zeer schrijnende situatie. Het is echt vreselijk. Want ik kan u vertellen dat, ik neem expres de beste, want ik zit hier niet om nou heel veel drama te maken. Ik neem de mensen die nog onder redelijke omstandigheden verkeren. Maar ik ben dus door mensen op Curaçao die mij helemaal niet kennen en die onze website zien benaderd en gebeld, die gewoon helemaal geen geld hebben en ook om geld vragen. Van kunt u ons helpen, want ik zie dat u mensen helpt in Nederland. Ja. En dat is dan een land binnen het Koninkrijk. En ik kan me nauwelijks voorstellen dat de Nederlandse regering van deze situatie niet weet. En dan begrijp ik dat er nu verpleegkundigen daar naar het ziekenhuis gaan. Maar de situatie onder de bevolking is heel ernstig. Ja, nou misschien is het ook goed, want ik denk dat u een heel goed punt aanstipt. Misschien is het goed als we
daar een stuk context. Tenminste, graag. Ik wil daar graag context bij geven. Daar bent u hier inderdaad ook voor. Ja. Het is nou eenmaal zo, dat het eiland Curaçao, onderdeel van de Nederlandse Antillen, is dus in 2010 is Curaçao een zelfstandig land geworden. Toen heeft er ook een schuldsanering plaatsgevonden vanuit de Nederlandse overheid. Helaas is het eiland door allerlei omstandigheden, waarvan niet allemaal verantwoordelijkheid zijn van het vorige kabinet, is bijvoorbeeld de raffinaderij. De raffinaderij is een hele grote inkomstenbron voor het eiland geweest. Nou, die raffinaderij die ligt nu plat vanwege de problemen met Venezuela. Dus er was al een probleem op Curaçao financieel gezien. Dus dat is één aspect. Het tweede aspect is dat het eiland, zullen we maar zeggen, of tenminste het voormalig kabinet, wat nu demissionair is, laten we zo zeggen, niet goed omgegaan met het huishoudboekje. Waarom vind ik dit belangrijk? Omdat wat het gevolg is dat door COVID is een ernstige situatie in één keer een dramatische situatie geworden. Waarbij toen de Curaçaose overheid, de Nederlandse overheid, om hulp gevraagd heeft. En terecht of onterecht, zeg ik maar even, of heel feitelijk gesteld, heeft toen de Nederlandse overheid gezegd van nou, we willen wel helpen, maar dan gaan we wel nu met jullie nieuwe afspraken maken. Dus eigenlijk zie je dat een pandemie geleid heeft tot een heronderhandeling van hoe de overheidsapparaat daar werkt. Ja, en daar worden al twee dingen gecombineerd waarvan ik zeg, jongens, vanuit solidariteit moet je die dingen niet met elkaar verbinden. Kun je niet zeggen dat dat gewoon een stukje afdwingen is? Jullie hebben een pandemie. Voorheen hebben jullie niet zo goed geluisterd. Ja. Ga nu gewoon luisteren, anders bekijk je het maar. Nou, een concreet voorbeeld. U zegt, u stipt net een goed punt aan over die ambtenarensalarissen. Dat ligt dus, zoals ik altijd probeer te doen, iets genuanceerder. De Nederlandse overheid, dat heet COHO, dat is nu een onderwerp van discussie, hervormingsorgaan. Wat al, en dat is al apart. Hè. Normaal gesproken zijn wij solidair binnen het Koninkrijk. Hè. Dan heb je het zogenaamd vierlandenoverleg. En Nederland heeft nu gezegd, nee, daar gaan we een soort opzichters tussen zetten. Dat zijn 3 mensen door de Nederlandse overheid gekozen. En eigenlijk stellen ze de overheid al nu onder curatele. Dat is even... Op Oba noemen ze dat kolonialisme, wat u nu zegt. Nou, is dat Oba, die is daar niet in meegegaan? Nee, sterker nog, het heeft geleid door Sint Maarten, die heeft als gevolg hiervan een klacht ingediend bij de Verenigde Naties tegen Nederland wegens kolonialisme. En het gevolg is dat Nederland toen gezegd heeft, oh, is dat zo? Oké, dan stoppen we nu de betaling aan jullie. Ja, daar ben jij bij? Nee. Vertel, oké. Maar dat heeft helemaal geen... Ja, zeg maar wat je... Ja, maar de belangrijkste dingen moeten we er even bij. Het is een dramatische situatie geworden. De overheid zegt, we willen wel helpen, moeten er nieuwe afspraken worden gemaakt. Nou, ik denk dat dit voor op papier nu... Nou, er is daarna nog een heel verhaal achteraan gegaan. Ja. Nou, de relevantie misschien, om het kort en bondiger te maken. Het gevolg is dat de lokale bevolking ervaart dat inderdaad als een vorm van kolonialisme. De lokale bevolking ervaart het als chantage. Ja. Van jullie hebben een probleem, maar we gaan dat geld beschikbaar stellen. Pas eigenlijk als jullie compleet je land hervormen, wat niets met de pandemie te maken heeft. Juist. Oké. Het wordt niet als solidair ervaren, kan ik je zeggen. Oké. Voordat we... Want ik ga u vragen, want stel nou dat u adviezen zou kunnen geven aan de nieuwe regering op Curaçao. Hoe zouden die dan luiden? Ook nog even iets wat mij als commissievoorzitter verbaasd heeft, en ook als mens gewoon, maar daarom wil ik het hier ook als voorzitter, daarom wil ik het hier wel over hebben. We zijn natuurlijk gewend aan de manier waarop er in Nederland informatie wordt gegeven aan de bevolking, waar wij ook zwaar onze vraagtekens bij zetten, alsof de bevolking niet volwassen is, maar op het niveau van kleuters fungeert. Maar daar is Curaçao nog veel beter voor in. Dan hebben we meneer Jerry, ik weet niet hoe je dat uitspreekt. Jerry. Dr. Jerry Semper. Dr. Jerry Semper. En we hebben hier een bericht, wat mij is toegestuurd. Dat staat op Curaçao.nu. De eerste lading met het Moderna vaccin is vandaag aangekomen.
Dat laat Dr. Jerry Semper weten, hoofd van het vaccinatieprogramma. Er is overgestapt op het vaccin omdat Curaçao meer wil vaccineren dan eerder. Nou, om aan die capaciteit te kunnen voldoen heeft Nederland gezegd dat er dan Moderna naar het eiland wordt gestuurd. En dan krijgen we het, en ik vraag me echt af of dat nou aan mij ligt. Semper, en u bent, nou eigenlijk u bent gewoon... Ik ben Curaçaonaar. Ik ben Curaçaonaar. En ik kijk er maar van buiten naar als een, zoals ze dat op Aruba noemen, een Macamba. Op Curaçao noemen ze ook een Macamba. Een Macamba, ja. Semper vergelijkt de vaccins met Mars en Snickers. Ze hebben misschien iets andere ingrediënten, maar het blijven beide chocoladerepen. Ja, hij heeft gisteren in een persconferentie, dat gisteren was 9 april, heeft hij een andere vergelijking getrokken. Hij heeft gezegd, je kan het vergelijken met Calpol en paracetamol. Ja. Ja, en de Nuts-Mars vergelijking, die ken ik ook. Ja. Ja, nou ja, het hoofd van het vaccinatieprogramma, Dr. Jerry Semper. Hoe spel je dat? Jerry is gewoon Jerry met Y. Ja, Semper, gewoon Semper. Ja. Ja, Vergelijkt de vaccins met de verschillende vaccins met Mars en Snickers. Oké, maar bedoelt hij dan dat de vaccins vergelijkbaar zijn met snoeprepen? Of bedoelt hij dat het verschil er zijn verschillende is? vaccins, maar net zoals Mars en Snickers allebei chocoladerepen zijn. Ja, dus hij bedoelt dat het verschil vergelijkbaar is en niet... Ja. Oké, dus vergelijkt de verschillen tussen de coronavaccins met... Ja. Feitelijk wordt er gesteld door Dr. Semper dat of je nou... Want het probleem is, er is te weinig Pfizer. Ja. Ja, en er is een tekort. Want dat is ook goed hoor. Want op dit moment zijn de besmettingen op Curaçao ontploft. Het is echt ontzettend zwaar hoe dat eraan toe gaat. Dus er zijn te weinig vaccins. Dus nu krijgen ze Moderna vaccins. En wat Dr. Semper feitelijk zegt, joh, of het nou Moderna is of Pfizer, hetzelfde recept, ja. Snickers of Mars of Nuts. Oké, trouwens, maar ik weet niet hoe u daar tegenaan kijkt en of dat binnen uw onderzoeksgebied ligt, valt het de commissie op, maar we gaan zelf geen conclusies trekken, daarom vraag ik het nu bijvoorbeeld aan u, dat nu er gevaccineerd wordt, en of je dat nou in Nederland is, of op Curaçao of op Aruba, sinds er gevaccineerd wordt, lopen de cijfers omhoog. Klopt. Worden mensen positief getest en dan ik kijk er als leek naar, hè? Ik ben leek. En als u zegt, nou meneer Kuijt, nu kraamt u onzin uit, mag u dat hardop zeggen. Maar ik zie dat er gevaccineerd wordt, dan zie ik dat cijfers oplopen in Nederland, maar ook op Aruba en op Curaçao. En dan zegt die overheid daar van, we moeten het tempo van vaccineren verhogen, want kijk maar, de besmettingen nemen toe. Zie je wel dat dat vaccineren nodig is? Hou afstand en men gaat in nog hoger tempo vaccineren. En de grafiek, ik heb eens een grafiekje uitgezet op mijn computer. En de grafiek van het aantal besmettingen gaat bijna gelijk op. Het is zo'n bergje met 2 lijntjes met het vaccineren. Ja, maar wat u stelt is een observatie. Nou, uw observatie is juist. Wij zien dat, dat is misschien goed voor mensen om te weten. Hè? Ik doe al een jaar onderzoek naar verspreiding van corona. Wat u beschrijft, zien wij wereldwijd. Dat hebben we in Engeland gezien, maar ook in Nederland hebben we dat gezien. Ja, dus we zien wereldwijd dat het aantal besmettingen oploopt met het tempo met het aantal vaccinaties. Klopt, dat is wat we zien. Er is nog geen consensus over wat daar de onderliggende oorzaak van is. Daar is nog heel veel discussie over. Je ziet geen kausaal verband, wel een correlatie. Nou, kijk, wat je ziet, laat me het zo stellen, laat me het anders zeggen. De overheid, want dat zie je helaas op Curaçao ook, dus heel veel overlap. Je ziet dat de overheid eigenlijk constant bezig is de mensen de schuld te geven. Dus wat wordt er nu gesteld? Is van nou, waarschijnlijk, we zien dat ook. Maar dat komt omdat jullie, nadat je gevaccineerd bent, jullie je meteen misdragen. Ja, dat is de logica. Nou kijk, puur wetenschappelijk gezien, wat weinig mensen weten, en daarom, ik hoop dat we straks meer over bewustwording kunnen praten. Wat weinig mensen weten, is dat je pas na je 3e week immuniteit opbouwt. Dus iemand die ook vandaag vaccineert, ja, en die morgen gaat feesten, ja, die krijgt ook gewoon COVID. Maar dat gebeurt niet, meneer Ravelli. Mensen die gevaccineerd zijn, die gaan niet opeens een feestje bouwen. Nee, maar dat is wel wat de overheid op Curaçao zegt. Ja, precies.
En er worden erg weinig feestjes gebouwd op Curaçao volgens mij op het moment door mensen die denken nu zijn we veilig. Maar ook in Nederland zie je dat het oploopt. Hè? Het tempo met vaccineren en dat dan de besmettingen oplopen. Je ziet het overal. Je ziet uitbraken in instellingen. Ja. Mijn vrouw werkt in zo'n instelling en dan wordt daar in hoog tempo gevaccineerd. En dan worden die mensen allemaal ziek nadat ze gevaccineerd zijn. En Ja, Wormerland, 14 doden, klopt. Ja. Verpleeghuis in Wormerland in Nederland zijn binnen 2 weken na vaccinatie zijn er 15 doden gevallen in 5 dagen tijd. U doet data en analyse. Hoe kijkt u daarnaar met die ogen als u dat ziet gebeuren? Legt u dan een verband? Tuurlijk. Kijk, nou ja, het verband is evident. Die mensen gaan geen feestje bouwen, die oude mensen. Die zitten dement in de huiskamer en dan krijgen ze een prik en dan worden ze weer even dement aan tafel gezet. En die gaan geen feestje bouwen. Nee, dat ben ik ziek. Nee, maar sterker nog, en dat is waar het mij om gaat. En ik denk dat daarom ik ondertussen best wel wat volging heb op het eiland Curaçao. Er wordt een eenzijdig verhaal verteld. Ja, wat je ziet is alle wegen leiden naar ga vaccineren. Er is zo'n hoge druk op gezet op Curaçao. Hè, bijvoorbeeld gisteren in de persconferentie, 9 april. Hè, dan wordt er heel trots verteld dat Curaçao voorloopt qua vaccinatie op Nederland. Nou, dat is ook zo. Per hoofd van de bevolking wordt er nu vele malen meer gevaccineerd op Curaçao. Maar feit is ook dat de besmettingen nog nooit zo hoog zijn geweest sinds vaccinatie is begonnen. Dus uw observatie klopt als een bus. Dat kan ook niet ontkend worden. Nee. Oké. Alleen, dat zal je dus de Curaçaose overheid niet horen zeggen. Nee. Dus? Er zijn bijvoorbeeld, kijk, als ik even mag aanvullen, en dit is wel typerend, de oppositie op Curaçao, en dus je ziet ook dat de bevolking het niet meer vertrouwt, want de oppositie op Curaçao heeft onlangs de verkiezingen glansrijk gewonnen. In mei wordt het nieuwe kabinet geïnstalleerd. De toekomstig premier van het eiland, Gilmar Pik-Pisas, meneer Pisas, die heeft een week geleden een persconferentie gegeven waarin hij aangeeft dat hij gelooft dat hij besmet is geraakt in het ziekenhuis. Dan zie je meteen dat hij daar heel hard door aangevallen wordt door pro-Nederlandse politieke partijen, zal ik maar zeggen. Terwijl ik onderzoek op Curaçao gedaan heb en ik zelf in oktober al vaststelde dat er uitbraken waren in het ziekenhuis. En dat zijn dus aspecten die niet benoemd worden. En omdat je blijft een eenzijdig verhaal horen over vaccineren en niet over preventie. Ja. Dus het is schrijnend dat mensen de schuld krijgen voor iets waar ze helemaal geen schuld aan hebben. Nou, tot slot over die schuld, dat wil ik dan nog met u delen en dan heb ik het een beetje van mijn hart af. Want ik zit hier ook best. Dit soort dingen raakt mij. Ondertussen wordt er vanuit de regering helemaal niets gedaan om de volksgezondheid echt te beschermen en in goede staat te houden. Er wordt geen voorlichting gegeven over gezond eten en over gezond leven. De mogelijkheid tot sporten en bewegen wordt onthouden en de bevolking krijgt van alles de schuld. Naast angst wordt er dus ook nog schuldgevoel opgelegd. Want volgens de epidemioloog hier, en epidemioloog heeft deze mevrouw tussen aanhalingstekens gezet, ik weet niet of hij het echt is, de heer Issy Gerstenbloed. Gerstenbloed, klopt. Ja. Is het echt heel gevaarlijk geweest om te gaan stemmen voor een nieuwe regering? Dat is de reden dat het nu ernstig is. En ook al die mensen die alle regels aan hun laars lappen, zijn schuldig. Alleen bewijs daarvoor ontbreekt, zegt deze vrouw, of wordt niet gegeven. Want we zien toch allemaal dat de opgelegde maatregelen werken. Nou, ik dus niet. De communicatie hier is, zo is het en je hebt het maar te slikken. Daar wil ik graag op reageren, want nogmaals, data is inderdaad mijn specialisatie. Ja. De verkiezingen waren op 19 maart. Ja. Ik wil dat mensen dit ook echt begrijpen, hè? Want ik ben niet alleen om te verklaren, maar ook voor bewustwording. Ja. De incubatietijd van het coronavirus is 5 tot 6 dagen. Dus vanaf het moment dat je besmet raakt, pas als je symptomen krijgt, ben je 5, 6 dagen verder. Ja, dus gemiddeld met testen erbij duurt het een week voordat een besmetting geregistreerd wordt. De verkiezingen waren op 19 maart. Mensen moeten begrijpen, de explosie van besmettingen begon op 6 maart. Voor de verkiezingen. 13 dagen voor de verkiezingen. Dat is punt 1. Punt 2. Op Curaçao kent men de zogenaamde voorverkiezingen.
Die voorverkiezingen hebben niet geleid, en dat is met dezelfde animo, zeg maar, op Curaçao wordt dat gedaan. Die voorverkiezingen hebben geen enkel effect in de cijfers gehad. En dat is dus het eenzijdig verhaal. Het kan niet zo zijn dat die verkiezingen de oorzaak zijn. Dat is gewoon onjuist. Ja. 100%. Oké. Nou, ik stop even met wat deze mevrouw mij allemaal heeft toegestuurd. Ik hou hier nog even een paar blaadjes, dan kan ik wat aantekeningen maken, want u heeft het zojuist over bewustwording. Ik heb u ook gevraagd, wat zou u nou de regering op Curaçao adviseren als ze u daarom vroegen? Dus misschien kunnen we even doornemen en dat ook vastleggen op papier. Dus we gaan dat steeds even opschrijven in uw woorden. Ja, bewustwording. Zullen we daarbij beginnen? Of bij die adviezen? U mag het zelf zeggen. Nou, ik vind het. Ik probeer altijd dingen zo feitelijk mogelijk te houden. Dus ik wil eerst een aantal cijfers met u en de commissie delen. Ja. Laten we praten eerst over sterfte. Want sterfte staat in relatie tot je proportionaliteit en je subsidiariteit van maatregelen. Ja, dus daar is in Nederland al een discussie over. Hè. Zijn deze maatregelen proportioneel? Nou, als je Nederland gaat vergelijken met Curaçao, is in Nederland de case fatality rate, zoals dat heet, is 1,26%. Case fatality rate. Ja, de case fatality is heel simpel. Dan kijk je in Nederland naar hoeveel mensen hebben in dit geval een positieve PCR-test. Ja, dat zijn meer dan 1 miljoen. We weten er zijn, even uit mijn hoofd, rond de 16.000 doden. Dan deel je dus de aantal doden door de aantal geregistreerde positieve PCR-test. En dan kom je uit op een percentage van 1,26. Met andere woorden... Wat houdt dat dus? 1,26% van de mensen die een positieve PCR-test heeft, sterft. 1,26% van mensen met een positieve PCR. Ja. Onafhankelijk of ze wel of geen symptomen hebben. Dat zijn gewoon keiharde cijfers. Hè? We hebben meer dan 1 miljoen positieve PCR-tests. Daar is natuurlijk een hoop op af te dingen. Hè? Mensen die dubbele tests doen, hè? Kinderen, ga zo maar door. Maar je kan wel die cijfers vergelijken, want dat is dezelfde manier waarop dat op Curaçao werkt. Okay. Op Curaçao heb je 58 doden, gedeeld door 10.000 positieve PCR-tests. Dan kom je uit dus op een case fatality rate. Dat is ook de definitie van CFR. Hè? Ja. Cases is positive cases. Ja. Van 0,56%. Dus 0,56% van alle positief geteste mensen sterft. Ja, dus we kunnen al concluderen dat de sterfte op Curaçao de helft is van Nederland. Ja. Ja, want Nederland is 1,26, Curaçao is 0,56. Dus nog niet de helft zelfs. Nee. Ja. Nou, dat heeft te maken, zoals ons ondertussen peer-reviewed onderzoek laat zien, dat heeft te maken met het feit dat je op Curaçao een hoge luchtvochtigheid hebt en veel zonnestraling. Ja, even terug. U zegt, want dat peer-reviewed, dat onderzoek, dat heeft u bij ons ook, de vorige keer heeft u dat aangehaald. Ja. En dat is nu peer-reviewed. Ja. En kunt u voor de mensen even uitleggen wat peer-reviewed precies is? Want veel mensen begrijpen dat nog steeds niet, begrijp ik uit mailtjes die ik krijg. Oké. Sorry. Dit gaat over uw eigen onderzoek, gaat dit nu? Of de cijfer, wat ik nu ga vertellen bedoelt u? Of wat ik net verteld heb? Ja, als ik weet, nee. Met dat peer-reviewed onderzoek. Dus is heel goed. Wij hebben samen met 2 universiteiten hebben wij vorig jaar vanaf maart tot en met augustus onderzoek gedaan naar de relatie tussen luchtvochtigheid en het influenzavirus. En ook onderzoek gedaan naar de relatie tussen luchtvochtigheid en de verspreiding van het SARS-CoV-2, oftewel het coronavirus. Tijdens dat onderzoek hebben wij een causaal verband, en dat is heel belangrijk, want we hebben niet correlatie gedaan. Middels modellen hebben wij vastgesteld dat er een heel sterk verband is tussen dus het weer, weersinvloeden, en de verspreiding van dat virus. Als je dat meteen herhaalt, mag je dat een moment alsjeblieft. Kun je zelf even met meneer Ravelli overleggen? Een moment. Ja. Dus u zegt, u heeft in samenwerking met 2 universiteiten heeft u onderzoek gedaan naar de verspreiding van influenza. En SARS-CoV-2. En ook naar de invloed van luchtvochtigheid. Ja, dus de relatie tussen die 2. Dus wij zijn gaan kijken... Influenza en SARS-CoV-2. Ja. Nee. Ja, maar
naar de verspreiding van influenza en naar de invloed van luchtvochtigheid op de verspreiding van het coronavirus. Ja, nee. Dat dus, is, of niet? Nee. Dus wij hebben, ik ga het je nog een keer uitleggen. Wij hebben onderzoek gedaan naar de verspreiding van influenza en SARS-CoV-2 in relatie tot luchtvochtigheid. Dus snap je? Goed. Dus wij zijn gaan kijken, heeft luchtvochtigheid een invloed op zowel SARS-CoV-2 als op influenza? Sorry hoor. En de invloed... ja, goed. Van luchtvochtigheid daarop. Ja. Dat heeft u inderdaad in uw vorige verklaring bij ons uitgebreid toegelicht. Ja. En dat is nu peer-reviewed. Ja. Okay. Dus in tegenstelling tot vorig jaar, hè, want we hebben toen, zoals ik ook vertelde, hè, toen hebben we onze resultaten gedeeld met het RIVM onder andere. Het RIVM kwam toen terug en die heeft gezegd van, nou ja, dankjewel, maar op het moment dat het peer-reviewed is, dan pas gaan we er serieus naar kijken. Precies, dat zei u toen ook en nu is het peer-reviewed. Ja. En dan vroeg ik even aan u dat mensen dat even weten. En dat hoeft niet per se in de verklaring, maar dat mag wel als je het bijhoudt. Wat peer-reviewed nou precies is. Ja, als je een wetenschappelijke studie doet, dat willen alle wetenschappers, we willen graag gepubliceerd worden. Dus dan ga je naar een zogenaamde journal en dan bied je je manuscript aan ter publicatie. Een journal is een medisch tijdschrift. Ja, klopt. Ja, dus bijvoorbeeld The Lancet, Nature, ga zo maar door. Dus er zijn er een aantal. Wat je ook nog doet, is je wilt natuurlijk wel, want er zijn heel veel journals, en er zijn hele specifieke journals. Ja, want ja, niet iedere journal, een concreet voorbeeld, The Lancet of the British Medical Journal, die houden zich bezig met alles wat medisch is. Daar ga jij niet een wetenschappelijk onderzoek over auto's indienen. Nee. Dus iedere journal heeft een specialisatie, een bepaald onderwerp waar zij over publiceren. Ja. Wat je doet, is dan bied je je manuscript aan. Een hoofdredacteur, die neemt dat, die kijkt sowieso of het een interessant onderzoek is. Als die concludeert dat het een interessant onderzoek is, dan wordt jouw onderzoek, inclusief al jouw data, wordt aangeboden aan zogenaamde reviewers. Dat zijn jouw peers, vandaar het woord peer review. In ons geval hebben we onze paper aangeboden aan een epidemiologische journal, wat uitgegeven wordt door Elsevier. Ja. Die journal die heeft dus allemaal epidemiologen, die dus wachten, zeg maar. Die krijgen dan jouw paper en die gaan dan kijken, klopt dat onderzoek? En u kent die epidemiologen niet, hè? Nee, mag ook mag niet. Nee, mag ook niet. Nee, verduidelijk. Nee. En moet er een minimum aantal van die peers zijn? Of is 2 genoeg? Is het dan ook peer-reviewed? Daar heb je als aanbieder heb je daar niet veel zicht op. Want ze proberen dat natuurlijk zo gesloten mogelijk te houden. Maar is daar consensus over hoeveel dat er moeten zijn? Nee, want daar wordt heel verschillend mee omgegaan. Eurosurveillance had er bijvoorbeeld met de PCR-test had er ook maar 1 of 2. Ja. Dus er is geen... Het is ook afhankelijk van je journal. Kijk, sommige bijvoorbeeld The Lancet en Nature zijn echt hele grote journals. En daar worden de reviewers ook gewoon betaald voor dit werk. Kijk, dit is wetenschappelijk onderzoek. Dus zijn ze dan nog wel onafhankelijk als ze betaald worden? Worden ze niet gestuurd door zo'n tijdschrift een bepaalde richting op? Want HCQ bijvoorbeeld werd helemaal de grond ingeschreven door The Lancet. En dat hebben ze later teruggetrokken. En dat was toch ook peer-reviewed? Ja, klopt. Nee, maar klopt. Maar in dit geval, even heel specifiek trouwens hoor. Kijk, in onderzoek kan ook gefraudeerd worden. Dus in het geval van HCQ bleek dat iets genuanceerder te liggen. Namelijk dat de data was dusdanig gemanipuleerd aangeboden dat de mensen in kwestie, die reviewers, niet konden weten dat de data gemanipuleerd was. Juist, ja. Dus maar even terug. Kijk, wetenschappers, ja, wij doen aan wetenschap. Dus je wilt juist informatieuitwisseling. Dus in ons geval is onze paper gereviewd door epidemiologen. Dat is heel belangrijk, hè? Want ons onderzoek gaat over epidemiologie, de verspreiding van dat virus. In ons geval hebben dus andere epidemiologen vastgesteld dat de data wat we gebruikt hebben klopte, dat de modellering die we gebruikt hebben klopte. Nou, als dat klaar is, dan komt het weer terug bij de hoofdredacteur, want de hoofdredacteur heeft er ook nog wat over te zeggen.
In dit geval heeft sterker nog, en daar zijn we heel trots op, heeft de hoofdredacteur onze stellingen nog stelliger gemaakt. Namelijk, dat is misschien heel goed voor mensen om te begrijpen, voor iedere 1 gram luchtvochtigheid, specifieke luchtvochtigheid, die je verhoogt, daalt de verspreiding met 5%. Nou, waarom is dit relevant? Zodat voor mensen... iedere gram specifieke luchtvochtigheid Ja. die men verhoogt, daalt de verspreiding Met 5%. met 5%. Ja, dus om dit in context te plaatsen, hoe belangrijk deze ontdekking namelijk is in de winter is de specifieke luchtvochtigheid 2 gram per kilogram lucht. In de zomer is de specifieke luchtvochtigheid 11 gram per kilogram lucht. Oké, en specifieke luchtvochtigheid is niet als het regent of zo. Nee, veel Dat en dat is ook wel wat. eens door elkaar. Ja, dat is. Nee, mensen hebben het 2 over. gram In de winter per... 2 gram per... Ja, in de winter 2 gram per kilogram lucht. kilogram In de lucht. zomer 11 gram per kilogram dank u. lucht. Ja. Dus dat verschil van 9 gram moet je keer 5% doen. Dat heeft dus een effect van minimaal 45%. Dat verschil van Ja, dat maakt niet uit. Het 9 effect is gram dus... moet je keer 5% doen. Het Ja. effect is dus ruim 45%. Ja. Het effect is dus ruim 45%. Dus je hebt dan 45% Minder verspreiding. minder Om het verspreiding. in context te zetten. Dat is niet geef- minder besmettingen, maar minder verspreiding. Ja, nou, Dat is dat is hetzelfde. hetzelfde. Dus ik zal het in een andere context voor u geven. De avondklok, volgens RIVM, heeft een effect van 10% op de verspreiding. Het sluiten van de horeca heeft volgens het RIVM een effect van 2,6% op de verspreiding. Gelooft u die cijfers? Bent u het daarmee eens? Laat ik het zo zeggen. De horecacijfers die geloof ik wel. De avondklok is absolute onzin. Oké. Maar mijn punt is voor de context. Ja. Als het RIVM zelf zegt 10%, wij stellen vast, luchtvochtigheid is 45%. Alle maatregelen bij elkaar opgeteld komen niet in de buurt van luchtvochtigheid. Oké. Ja. Ja. Sterker nog, als je naar de cijfers van Zweden en Nederland kijkt, dan zie je exact hetzelfde patroon. Terwijl in Zweden vrijwel geen maatregelen zijn geweest. Sterker nog, ondertussen is het duidelijk geworden, in Zweden was er vorig jaar geen oversterfte. Officieel vastgesteld. Dus wat ik zei voordat we hier de streaming aanzetten van, nou ja, kunnen we die maatregelen niet gewoon allemaal loslaten? Als je naar Zweden kijkt, dan kun Is je het antwoord eigenlijk ja. zeggen ja. Nee, sterker nog, Zweden is wij zijn heel blij met Zweden. Waarom? Omdat je in een randomized trial wil je een placebo-groep hebben. Eigenlijk is Zweden voor de wereld onze placebo-groep. Wij kunnen dus nu, kijk, onze studie, al zeg ik het zelf, en daar gaan we nog heel veel over horen. Want het RIVM heeft aangegeven dat zij, in het begin hebben zij aangegeven dat het weer geen invloed speelt. Dat hebben Wallinga en Van Dissel in september vorig jaar gezegd. Er is geen natuurwet die dit voorspelt. Ondertussen daarna hebben ze gezegd, nou ja, het weer heeft enige invloed, maar het is marginaal. Vorige week in het Parool heeft het RIVM aangegeven, ja, we hebben de seizoenseffecten van het weer hebben we onderschat. Ja. Wat er ook door Ernst Kuipers is aangegeven, is in de modellering wordt geen rekening gehouden met het weer. Als het weer 45% invloed heeft en je houdt daar geen rekening mee, dan is niet één model van het RIVM betrouwbaar. Is onmogelijk. Ja, daarom heeft Van Dissel ook voorspeld dat er een 4e golf in juni komt. En wij weten door ons onderzoek, er gaat absoluut geen golf komen. Nee, want als het zomers is de luchtvochtigheid hoger Ja. en dat is slecht voor dat virus. Klopt. Dat virus gaat dan dood of zo? Gewoon even in lekentaal? Ja, nee, dat heeft met evaporatie te maken. Dankjewel, want dan kan ik straks over Curaçao gaan praten. Ja. Luchtvochtigheid, onze adem is 100% luchtvochtig, is heel vochtig. Dus op het moment dat jouw adem vochtig is, dan is dat druppeltje groot, dan is hij zwaar en dat is dat 1,5 meter druppeltje. Ja. Op het moment dat de luchtvochtigheid heel laag is, dan verdampt dat druppeltje in één keer. Dan wordt hij de helft groter, dus verliest hij zijn gewicht en dan gaat hij zweven. Dat is wat wij in de media kennen, door de media kennen als een aerosol. Dus op het moment dat je een lage luchtvochtigheid hebt, dan verdampt dat druppeltje, die gaat zweven en dan maakt dus die 1,5 meter maakt niks meer uit. Ja. Dus lage luchtvochtigheid dat is een tweede aspect, en dat is misschien ook goed om daarbij stil te staan, is dat wetenschappelijk
nogmaals, peer-reviewed onderzoek heeft aangetoond dat onze mucosa, onze slijmvliezen, onze natuurlijke barrière zijn tegen virussen. Op het moment dat de luchtvochtigheid laag is, drogen onze mucosa uit. En op het moment dat onze mucosa uitdroogt, is die niet meer effectief tegen dat virus. Dus luchtvochtigheid heeft heel veel effecten op de verspreiding van dat virus. Dus het virus is er wel, het wordt alleen minder verspreid. Ja, als hij de verspreidt minder. hoger is. Ja. En dan gaan we naar Curaçao, hè, want dat kan dan zomaar bij je opkomen. Hè. Mensen zeggen nou zomaars, die zeggen oké, even in lekentaal, als het mooi weer is, dan wordt er minder, dan verspreidt dat minder. Hè. Dus zo zien mensen dat dan, is de luchtvochtigheid hoger. Maar op Aruba en op Curaçao is het altijd mooi weer. Ja. Hoe kan dat op Curaçao dat het nou zo slecht gaat? Dat is vragen die ik gewoon over de mail krijg. Hè? Ja, zo van, nee, maar en dat zijn... En daarom ben ik zo blij dat ik deze kans krijg om dit stuk wetenschap... En dat is wat me opvalt. Deze wetenschap is niet bekend bij het RIVM, bij dokter Izzy Gerstenbloed, epidemioloog, is allemaal niet bekend. Zij kennen dit onderwerp letterlijk niet. Nee. En als je een onderwerp niet kent, kan je er ook geen rekening mee houden. Waarom is dit relevant? Op Curaçao is het inderdaad heel warm. De luchtvochtigheid buiten is gemiddeld 77% bij 31 graden Celsius. Dat is een hele hoge luchtvochtigheid. 77%? 77%. Ja. Het probleem is alleen, het is zo warm op Curaçao en Aruba dat iedereen airco's gebruikt. Ja. En een airco is een luchtontvochtiger. Veel mensen weten dat niet. Veel mensen denken van, een airco blaast koude lucht. Nee, wat een airco doet, is een airco onttrekt warme lucht uit een ruimte. Maar warme lucht bevat meer luchtvochtigheid. Dus op het moment dat je warmte onttrekt aan een ruimte, ben je ook de vocht aan het onttrekken aan die ruimte. Daarom worden heel veel mensen op Curaçao in de airco ook verkouden. Omdat hun mucosa uitdroogt. Je hoort dat wel van mensen, ik ben verkouden geworden van de airco in de auto. Ja, maar dat is ook echt zo. Ja, dat is even, dan maken we het wel beeldend daarmee. Ja. Want je merkt dat mensen het niet begrijpen. Oké, dus airconditioning onttrekt warme lucht aan een ruimte. Daardoor daalt de luchtvochtigheid, zegt u. Ja, en doordat de luchtvochtigheid daalt, krijg je dus dezelfde effecten die wij in Nederland hebben in de winter. Dan krijg je de aerosolen. Ja. In zo'n ruimte bij die mensen binnen en die besmetten elkaar. Ja, dus dat is één heel belangrijk aspect. Er zijn mensen die zullen zeggen van ja, maar wacht even, we hebben in Brazilië gezien dat tijdens regenseizoen juist daar heel veel besmettingen zijn, dus je luchtvochtigheidsverhaal gaat niet op. Dat wil ik even heel duidelijk corrigeren, want dat zwart-wit denken, daar moeten we ook een keer mee gaan stoppen met z'n allen. Het virus kent eigenlijk één gebied waar die niet goed gedijt. En dat is namelijk tussen de 40 en de 60% luchtvochtigheid bij 21 graden. Nu ga ik het technisch maken. En 60%? Bij 21 graden. Okay. Dat is slecht voor dat virus. Heel specifiek wat u nu zegt. Ja, nee, maar omdat als wij allemaal de luchtvochtigheid op tussen de 40 en de 60% houden bij 21 graden, dan kan de maatschappij gewoon open. Maar hoe krijgen we dat voor elkaar? Nou, daar kunnen we het later over hebben. Graden. Kijk, de luchtvochtigheid komen we dan bij Nou, nee, kijk, bij 18 graden moet je 65% hanteren. Dus het gaat om een... Kijk, maar nogmaals, want misschien wordt het nu uitgebreid. Anders denken mensen van, ik moet het op 21 graden houden, maar je kijkt naar de temperatuur en daar pas je luchtvochtigheid op aan. Ja, dus misschien is het dan toch goed om daar heel even uit te leggen. Relatieve luchtvochtigheid, en veel mensen die weten, dat verbaasde mij, maar veel mensen weten dit niet. Wij praten over relatieve luchtvochtigheid, omdat het relatief is aan de temperatuur. Hoe warmer de temperatuur, hoe meer vocht die kan vasthouden. Relatief, dat is heel goed, omdat u dat zegt. Omdat het relatief is aan de temperatuur. Nee, maar ik zal u relatieve luchtvochtigheid in tegenstelling tot absoluut. Klopt. Ja. Ons onderzoek heeft ook... En dat wil ik mensen uitleggen, want het valt me op dat mensen dit echt niet weten. Nee. Veel mensen zeggen, nee, maar het is vochtiger in de winter dan in de zomer. Want ik zie op mijn luchtvochtigheid buiten dat het 80% is. Ja. En in de zomer zie ik 40%. Dus dat is niet waar wat u zegt, meneer Ravelli. Ja, maar dat is wat opmerkingen krijg ik ook. Nou, en daarom vind ik dit zo belangrijk om mensen hier bewust van te maken. Dat is het nadeel van de term relatieve luchtvochtigheid. Hoe lager de temperatuur, hoe minder vocht in de lucht vastgehouden kan worden. Ja. Die percentage is dus de percentage van de maximale luchtvochtigheid
die bij die temperatuur gehouden kan worden. Aha. Dus ik zal het voor mensen simpel proberen. Of tenminste, ik zal niet een Dus bij een ezelsbruggetje. bepaalde temperatuur kan de luchtvochtigheid nooit hoger zijn dan een x Klopt. Dat Klopt. gaat gewoon niet. Nee, klopt. Gaat Oké, gewoon niet. Ja, nee, stel je vraag. Ja. nou, ik weet gewoon even niet hoe ik het moet... Nou ja, mag ik helpen daarin? Tenminste, Ja, ik wil, want ja. dat vind ik belangrijk als Graag. mensen het We moeten nalezen, het dat, goed, ja. ze dit stuk juist begrijpen. Zet jij het even goed op papier? Oké, Ja. ik heb nu meneer staan, Ravelli. wij praten over relatieve luchtvochtigheid, omdat het relatief is aan de temperatuur. Hoe warmer de temperatuur, des te meer vocht het vast kan houden. Dit staat in tegenstelling tot absolute luchtvochtigheid. Klopt. Oké, en dus, Ik ga dit aanvullen. ja, Ons onderzoek toont aan dat het virus veel meer verspreidt bij een luchtvochtigheid lager dan 6 gram per kilogram lucht. Specifieke luchtvochtigheid. wacht. Dus we hebben, wacht, nu ben ik het kwijt. We hebben relatieve Ja, dan ga ik luchtvochtigheid zo en komen. absolute luchtvochtigheid en specifieke luchtvochtigheid. Ja, klopt. Dat zijn 3 verschillende Klopt. dingen. Wat mij betreft schrap je even absoluut, want absoluut en specifiek zijn heel aan elkaar gerelateerd. Oké, nou dan haal ik dat weg. Ja. Dus ons onderzoek toont aan dat het virus meer verspreidt bij een luchtvochtigheid van, wat zijn nou, 6 gram? 6 gram, lager dan 6 gram per kilogram lager lucht. dan. Ja. Oké. Mhm. En dat is specifieke Ja, luchtvochtigheid. specifieke luchtvochtigheid. Ja. Omdat specifiek houdt rekening met al die factoren. Oké. Nou, ons onderzoek toont verder aan dat het virus heel slecht verspreidt bij een specifieke luchtvochtigheid boven de 8 gram per kilogram lucht. Oké. Dat is ook specifieke, ja. Ja. Luchtvochtigheid van hoger dan 8 gram Ja. per... Ik weet niet of je dit wilt uittikken, maar even Jawel. gewoon voor jullie beeldvorming. Dat betekent dat in een Zeker. kilo lucht moet dus 8 gram vocht zitten. Oké. 8 gram specifieke luchtvochtigheid staat gelijk aan 50% relatieve luchtvochtigheid bij 21 graden. Of 65% relatieve luchtvochtigheid bij 18 graden. En dan zie je meteen wat ik bedoel met relatief. Het is dezelfde 8 gram, maar bij 18 graden moet het dus 65 zijn om bij 8 gram te komen. En bij 21 graden moet het dus 50% zijn om bij 8 gram te komen. Volg je me nog? Oké, ja. Oké. Oké. Ja, goed. Nou, en 6, even zodat mensen dat begrijpen, die 6 gram is misschien ook goed als mensen dat willen onthouden. Want het probleem is, we hebben tegenwoordig alleen maar relatieve luchtvochtigheidsmeters. Oké. Dus ik wil mensen helpen. Dus dat betekent dat 6 gram of lager is lager dan 40% relatieve luchtvochtigheid bij 21 graden. Dus dat kan... Oftewel, als je onder de 40% komt bij kamertemperatuur, dan wordt het gevaarlijk. Dan kan dat virus dus verspreiden. Oké, dus u zegt wanneer er sprake is van een specifieke luchtvochtigheid van 6 gram per kilogram lucht, Klopt? dan betekent dat... Lager dan 40% relatieve Oké, luchtvochtigheid. dat de relatieve... Oh, sorry. Lager is dan 40%. Klopt. Bij 21 graden. Bij Ja. 21 Zeg maar graden kamertemperatuur. Celsius. Ja. Oké. Nou, waarom is dat relevant? Op Curaçao is airco-gebruik wijd verspreid. En airco's ontvochtigen de lucht. Ondertussen is naast ons peer-reviewed onderzoek, zijn er allerlei andere peer-reviewed onderzoeken, ook al gepubliceerd, die eveneens dit bewijzen. Dat virussen verspreiden door airco-gebruik.
Deze cruciale informatie wordt niet met de bevolking gedeeld. Nu heb ik een bewijs, zeg maar, een anekdote. De voorzitter van de busbedrijven op Curaçao heeft 4 dagen geleden in een persconferentie aangegeven dat het hun is opgevallen dat alle chauffeurs die in de bussen rijden met de ramen open niet besmet raken en alle buschauffeurs met de airco aan besmet raken. Want dan voor alle duidelijkheid, voor mensen die het niet weten, als je je airco aanzet in een auto of in een bus, moet je wel je ramen dicht doen, anders helpt het werk. Anders heeft een airco weinig zin. Precies, Klopt. Ja. Dus die met de airco aan doen de ramen dicht. Ja. En dan raken die chauffeurs Ja. worden positief getest. Ja, ja, op het moment dat je je ramen in je auto openzet, ben je aan het ventileren. Ja. Dus op het moment dat jij je ramen dicht hebt met je airco aan, ben je ten eerste niet aan het ventileren, maar je bent de luchtvochtigheid ook nog aan het verlagen, waardoor je nog meer aerosolen krijgt. Ja. Nou, dit simpele, wat voor Curaçao cruciale informatie is, wordt niet gedeeld. Een ander, dus dat is heel belangrijk. Even, even voor de duidelijkheid, u zegt dus die luchtvochtigheid die moet hoog zijn, maar als mensen de airco aan hebben, dan onttrekt dat. U zegt dus zet die airco uit of bevochtig de lucht. Dan kun je dan je airco aanhouden. Ja, klopt. Okay. Klopt. Alleen Curaçao heeft wat je noemt de Noordoostpassaat. Ja, Curaçao heeft ontzettend veel wind. Ja. De meeste huizen zijn ook ontworpen vroeger want vroeger waren er geen airco's. De armere bevolking heeft ook vaak geen airco. Dus het is cruciaal dat die bevolking verteld wordt van jongens, doe gewoon je airco uit en je ramen open. Is dat niet een beetje in tegenstelling tot wat u net zei? U zegt de arme bevolking heeft vaak ook geen airco. Maar u zegt net er zijn airco's, dus mensen besmetten elkaar. Maar als er haast geen airco's zijn, dan ja, maar de arme bevolking die rijdt in de bus. Die heeft geen eigen auto. Oké. Deze mensen zitten dus, wat een van mijn adviezen aan de lokale bevolking is, als je met de bus reist, en je treft aan dat hij de airco aan heeft, vraag hem alsjeblieft, zet de airco uit en de ramen open. Ja. Daar zit een enorme, het is een hele simpele ingreep met verstrekkende gevolgen. Daarmee beperk je namelijk spreken. Dat is 1. 2. Scholen zijn op Curaçao nu dichtgegooid. Scholen zijn weer dicht op Curaçao. Daar zijn airco's. Los van even de discussie wat mensen vinden of kinderen besmet kunnen worden of niet. Voorkomen is beter dan genezen. Jongens, zet gewoon je ramen open. Airco uit, ramen open. Dat is een hele simpele ingreep. Of de luchtvochtigheid verhogen. Ja, maar... Is dat moeilijk? Nee, de luchtvochtigheid verhogen is helemaal niet moeilijk. Sterker nog, kijk, op het moment dat je... Nogmaals, de luchtvochtigheid op Curaçao is al hoog. Ja. Dus alleen al je ramen openzetten... Maar stel dat men zegt, ja, maar dan wordt het heel erg warm, kunnen die kinderen zich niet meer concentreren. Nee. Ik weet, op Aruba gaan de scholen, die zijn ook van 7 uur 's ochtends tot 1 uur 's middags. Om die reden. Warm. Klopt, ja. klopt. Ja, maar ze kunnen dus ook zeggen, we doen wel die airco aan, maar we gaan de lucht bevochtigen. Ja, of lucht reinigen. Kijk, en dat is het... Dan krijgen we een ander onderwerp. Maar dit is heel relevant. Want, kijk, in Nederland wordt nog altijd, en dus Curaçao, en voor goede orde, het RIVM deelt op Curaçao de lakens uit. Dat moeten we even realiseren. Ja, dus het beleid van het RIVM bepaalt op dit moment op Curaçao ook het beleid. Dus op het moment dat het RIVM aerosolen nog altijd ontkent, of de belangrijke rol daarvan ontkent, dan heeft dat catastrofale gevolgen dus ook voor het beleid op Curaçao. U bent het heel erg eens, een zijtakje met Maurice de Hond, die hier al heel lang over heeft. Nou, voor de goede orde, Maurice baseert zich onder andere op mijn onderzoek. Precies. Ja. Dus hij is het dus met uiteraard ben ik het eens, want hij vertelt wat ik hem verteld heb. Ja. Oké. Dat is misschien wel goed om te weten, dat... mijn studie vorig jaar maart is begonnen... Niet zomaar wat roept, nee, dat hij bij een wetenschapper als u te raden is. Nee, sterker nog, Maurice is degene die mij geïnspireerd heeft om maart vorig jaar mijn onderzoek juist te starten. Maurice stuurde mij een paper over de relatie tussen influenza en luchtvochtigheid. En ik heb toen gezegd, goh, ik ga eens kijken of ik die studie na kan doen. En wij kwamen vervolgens tot de conclusie. Dus ja, Maurice, zijn vermoedens die hij toen uitsprak, die blijken correct. Oké, goed.
Ja, ben jij helemaal bij? Want anders... Kijk, waarom? Want ik wil een paar... We gewoon steeds even in gesprek met meneer Ravelli om het bij Ja, dat te is goed, krijgen. maar ik heb alleen dat stukje over Maurice even overgeslagen. Ja. Als ik me goed herinner, staat dat in uw eerste verklaring. Ja, dat is ook zo. Ja. Ja, maar ik er zijn haal het nog even naar boven. maar er zijn dus cruciale dingen. De Curaçaose bevolking, net zoals hier vind ik, wordt niet goed geïnformeerd. Ja, ik ga een stap verder. Ik vind het grenzen aan misleiding. Dat wil ik echt gezegd hebben. Een paar concrete voorbeelden. Dan praat u over Curaçao, over de misleiding, of Nederland, of beide. Kom ik zo op. Ik ga beginnen met Curaçao. Heel Ik ga beginnen met Curaçao. Wij weten al, en hier is in de wetenschappelijke gemeenschap al jaren eigenlijk consensus over, maar in relatie tot SARS-CoV-2 sinds medio vorig jaar al consensus over, dat mensen met obesitas oververtegenwoordigd zijn op de IC's. Dat is een wetenschappelijk feit. Dat is niet ter discussie te stellen. En obesitas, dan heb je niet zomaar wat overgewicht. Dan ben je zwaarlijvig. Ja, en dat is een ziekte. Obesitas. Ik weet niet of je... Ik weet het niet. Ben je zwaarlijvig? Dan ben je te zwaar. Dan ben je niet een paar kilo te zwaar. Je BMI is dan te hoog. Ja. Maar daar staat... Nee, maar we moeten dat... Er is geen vaste grens, wanneer het wel en geen obesitas het is net als de 5% per 1 gram. Ja, die is er wel. Als je BMI meer dan 25 is, dan ben je officieel obese. Dat klopt. Maar mijn punt is even, de relevantie voor dit verhaal is... Hoe dikker je bent, om het maar even populair te zeggen... Ja, even inderdaad. Hoe groter je complicaties. Juist. Dus dat zien wij, dat is ook gisteren in de persconferentie op Curaçao... Eindelijk, naar aanleiding van een kritische vraag van een journalist... heeft dokter Irsi Gerstenbloed toegegeven dat inderdaad... het ook hun opvalt dat veel te zware mensen oververtegenwoordigd zijn op de IC's. En is er veel obesitas op Curaçao? Ontzettend. Meer dan in Nederland? Ja, absoluut. Omdat men misschien ongezond eet, ja. Omdat men ook weinig geld heeft Precies. En dan ongezonde voeding koopt. Dat wat wij in Nederland ook zien, hè? Hoe armer de bevolking, hoe ongezonder ze eet, hoe zwaarder ze zijn. Dat zien we op Curaçao extreem. Ik kan makkelijk gezond eten kopen. Klopt. Als ik U kunt het geld betalen. Heb. Juist. Klopt. U kunt dat betalen. Klopt. Ja, okay. Dus dat is al één aspect. Wat voor mij belangrijk is dat we gaan doen aan preventie. En daar is bewustzijn een onderdeel van. Dus ik neem het de Curaçaose RIVM, zeg maar, dokter Gerstenbloed en dokter Semper neem ik het kwalijk dat zij niet al een jaar geleden zijn gaan zeggen, jongens, ga afvallen. Ja, dat is... Ja, want u zegt Nederlandse RIVM zwaait de septij. Heeft u het Nederlandse RIVM dit horen zeggen? Nee. Nou, dat bedoel ik. Nee, precies. Dat bedoel ik. Dat is schrijnend. Ja, want je hoort het hier ook niet zeggen, inderdaad. Nee, terwijl het zo is. Ja. Dit zijn wereldwijde studies. Ja. Ik zal het even, er is een Amerikaanse studie, peer-reviewed. De dodelijkheid onder de negroïde bevolking in Amerika is 3 keer zo hoog bij SARS-CoV-2 als het is bij de blanke bevolking. Oké, dus er is een Amerikaanse, kan ik die opzoeken? Ja, zeker. Het is een peer-reviewed studie. Moment, dat ga ik even doen. Op het moment dat je zou googlen, zeg maar, op mortality rate 3 times higher African American, ga je meteen die studie vinden. Oké, moment. Dit is medio vorig jaar al gepubliceerd. Dit gaat over prostaatkanker. Ik kan je het linkje als je wil later sturen, hoor. Doet u dat graag? Ja, want er is ondertussen heel veel over bekend dat ik me best voor kan stellen dat het lastig te vinden is. Maar nee, dit is vorig jaar... Er is een Amerikaanse studie waaruit blijkt dat, en dan mocht u dat nog een keer herhalen. De Afro-Amerikaanse deel van de bevolking, dat de sterfte daaronder op het gebied van COVID-19 is 3 keer zo hoog als de blanke bevolking. Dus dat het Afro-Amerikaanse deel van de bevolking een sterfte kent aan COVID-19, die 3 keer zo hoog ligt als die van de... Nou, en als je die studie leest, dan zijn daar 2 onder... Dus, nogmaals, in de wetenschap moet je altijd praten in termen van onzekerheid. Hè? Dus we observeren, we vermoeden dat. Ja, dat soort termen, die wil ik ook natuurlijk graag gebruiken. Dus het vermoeden is dat daar 2 onderliggende factoren zijn. 1, we zien dat de inkomensongelijkheid ook gelijk ligt. Hè. De Afro-Amerikaanse bevolking is gewoon armer dan de blanke bevolking. En wat je dus ziet is als je armer bent,
eet je minder gezond. Dus de BMI, ja, de Body Mass Index, dus de zwaarlijvigheid onder de Afro-Amerikaanse bevolking, is dus ook een stuk hoger dan de blanke bevolking. Dat is één aspect. Een tweede belangrijk aspect, die peer-reviewed study, nota bene in The Lancet, en dat maakt het, vind ik wel grappig, toont aan, middels een double-blind randomized trial, de hoogste standaard die er is in de Lancet vastgesteld dat vitamine D een absoluut effect heeft op de sterfte als het komt op COVID-19. Ja, en als ik dan zie dat meneer Van Haga dat in de Tweede Kamer zet, dan wordt hij letterlijk uitgelachen door meneer De Jonge. Ik heb dat ook gezien. Wilt u van mij een kwalificatie daarover horen? Ja, want wij worden ik vind het schandalig. Nou kijk, we kunnen dus nu achteraf constateren, door een double-blind peer-reviewed onderzoek, dat meneer Haga gelijk had. Ja. En meneer De Jonge dus ongelijk heeft. Ja. En ik vind dat meneer De Jonge dus ook zijn excuses moet aanbieden aan meneer Haga voor wat betreft dit punt. Want het staat, en we hebben het niet over zomaar een journal, we hebben het over de Lancet. Ja. Ja. Ja, vitamine D. Nou, waarom vind ik dit relevant? Wij weten namelijk uit jarenlange onderzoek dat mensen met een donkere huidskleur minder vitamine D creëren. Hun huid, ja, die synthesized dat veel minder efficiënt. Daarom zien wij ook in Europa dat mensen met een donkere huidskleur in de wintermaanden ook echt een schrijnend gevaarlijk tekort hebben aan vitamine D. Uit cytologisch onderzoek is gebleken dat mensen op de IC ook een tekort aan vitamine D blijken te hebben. En daarom is het dus relevant voor de Amerikaanse studie. Donkere mensen, die hebben dus meer te lijden. A, omdat ze vaak zwaarlijviger zijn. En B, omdat ze minder vitamine D hebben. De suppletie van vitamine D zou al een enorme impact hebben op de sterftecijfers. Ja. En de ziekenhuisopnames. Ja, en dat komt dan zo weer op hoor. En zeg maar, als het belachelijk is, moet u het gelijk weer zeggen. Donkere mensen, die zie je natuurlijk veel in warme landen, zijn mensen donker. Niet door de zon, maar gewoon donkere mensen wonen in warme landen. Mm-hmm. Er is heel veel zonlicht. Zijn die beschermd tegen dat zonlicht doordat ze een donkere huid hebben? Want zonlicht geeft toch ook vitamine D? Ja, maar dat is dus het punt. Maar eigenlijk beschrijft u nu een stuk evolutie. Ja. Ja, dus mensen die ik pak even als voorbeeld Afrika, waar de zonnestraling heel hoog is. Die mensen zijn door de jaren heen, hebben ze daarom een donkere huid gekregen. Precies. Want die donkere huid die beschermt je meer tegen zon. Exact. De keerzijde is echter dat je daardoor ook minder vitamine D creëert. Precies. Dus een donker iemand die leeft in een koud klimaat met weinig zon, zal per definitie altijd een lager vitamine D niveau hebben, omdat hun lichaam minder vitamine D maakt door hun huid. Is dat je die mensen niet stigmatiseert door te zeggen, kijk eens, die donkere mensen houden zich niet aan de regels, er zitten veel meer zieken bij. Maar die mensen hebben ook minder vitamine D-opname. Is echt zo. Precies. Het supplementeren van vitamine zelfs dat D... hoor ik, hè, en daar krijg ik mailtjes over van mensen, van klopt het dat donkere mensen zich minder goed aan de maatregelen houden? Want... En dan, dat vind ik een stuk. Het breekt mijn hart om dit te horen. Het breekt echt mijn hart om dit te horen. Ik heb natuurlijk zelf een aantal jaar op Aruba gewoond en mijn zoon zit daar nog. En ja, dan ben je dus onder die mensen en dat breekt ook mijn hart. Dus ik wil graag. De Antilliaanse bevolking is een nederig, volgzaam volk. De maatregelen op Curaçao vergeleken met Nederland. In Nederland zouden wij die maatregelen niet pikken. De Curaçaose bevolking pikt het omdat het juist een volgzaam volk is, wat geconditioneerd is om ook naar Nederland op te kijken. De Curaçaoenaar kijkt op naar Nederland. De Curaçaoenaar ervaart Nederland als een vaderfiguur. En dit vaderfiguur laat op dit moment zijn kind in de steek. Zo ervaar ik dat echt. Ja. En dat breekt mijn hart. Ik vind dat heel verdrietig. Ja. Het breekt mijn hart. Het is letterlijk een vader die zijn kind nu aan zijn lot overlaat. Terwijl het een volk is die alles gedaan heeft wat van ze gevraagd is. Ja. En nu zijn er 30.000 mensen aan voedselpakketten. Geen hoop. Want dit is iets wat, en nu ga ik mezelf weer even
als wetenschapper gedragen. Data, heel belangrijk. Regionaal in Nederland, dit is belangrijk voor de context wat ik ga vertellen. Regionaal zien we dat de prevalentie, en misschien is het goed voor mensen om te weten wat prevalentie is. Prevalentie is de hoeveelheid ziekte wat er heerst. Ja, dus in de zomer is er een lage prevalentie, luchtvochtigheid. In de winter is er een hoge prevalentie. Regionaal in Nederland zien wij grote verschillen in prevalentie. In Noord-Noord-Holland is de prevalentie in de herfstvakantie heel hoog geworden en is hoog gebleven. In de rest van Nederland is die prevalentie een stuk lager. We hebben daar onderzoek naar gedaan. Wat blijkt nu? Noord-Noord-Nederland is een populaire vakantiebestemming voor ons Nederlanders in de herfst. Daar gaan we met z'n allen heen. Wij gaan ook naar Noord-Noord-Nederland, Noord-Nederland-Noord moet ik zeggen, sorry, met de kerstvakantie. Wat zien wij dus? Epidemiologisch gezien importeren wij dat virus naar Noord-Holland-Noord. Daarom is die prevalentie ook zo hoog. Op Curaçao is exact hetzelfde gebeurd. Het virus, de Britse variant, het is een eiland. Hè? Het is niet dat dat virus aankomt zwemmen. Dat virus kan alleen geïmporteerd worden. Nou, welk land is naar Nederland toegevlogen? Nou, dat is 90% Nederland. Ik zeg niet dat Nederlanders de schuld hebben, want dat is natuurlijk niet zo. Nee. Maar er zit wel, vind ik, een zekere mate van verwachting van samenhorigheid. Er zijn een aantal maatregelen die compleet verkeerd uitpakken op dit moment. Ik zal u één voorbeeld geven. De PCR-test. Om naar Curaçao te vliegen moet je een negatieve PCR-test overleggen. Echter, die PCR-test die mag 3 dagen oud zijn. Wat zien wij nu? Dat mensen een negatieve PCR-test overleggen en toch besmet op het eiland komen. Er is maanden geleden, deed Curaçao zelf testen op de luchthaven Hato, zo heet die luchthaven. En daar werd getest, daar is mee gestopt. Dat is een van de meest cruciale fouten die er is. Een eiland heeft een perfecte natuurlijke barrière, namelijk de luchthaven is de enige manier waarop je binnenkomt. Dat is waar het import van dit virus als eerste gestopt moet worden. Ja, misschien kan ik u vertellen waarom het op Aruba zo is. Je kan je laten testen als je aankomt op de luchthaven. Dus als je geen negatieve PCR-test hebt geüpload, dan moet je het op de luchthaven doen. Maar je mag ook die test van 72 uur oud hebben. Maar net zoals Curaçao, ik weet niet of dat op Aruba ook zo, of op Curaçao ook zo is. Op Aruba leeft men van het toerisme. Men merkte dat die Amerikanen dat ongelooflijk lastig vonden. Dan gingen ze maar niet naar Aruba als ze eerst 72 uur van tevoren zich moesten laten testen. Dus daar zit dus een verband. Want die Amerikanen, want nu, en dat is dus waarom dat eiland financieel aan de afgrond staat, er komen geen toeristen meer. Precies. Precies om die reden. Ja. Terwijl, precies wat u zegt, hè? U heeft, ik weet niet of we dat net al besproken hebben, dat we voorbesproken hebben, maar de aantal besmettingen op Aruba ligt significant lager dan Curaçao. Aruba doet het heel goed. Aruba doet het supergoed, maar ook financieel. Ja, want de toeristen vliegen naar Aruba toe. Die komen weer. Ja. Dus je hebt op Aruba, en dat moeten we even realiseren hoeveel betekenend dit is. Je hebt dus meer toeristen die naar Aruba komen. Ja. En toch heb je meer besmettingen op Curaçao. Ja. Nou, en ik kan u vertellen, de Arubanen en de Curaçaoënaar qua gedrag verschillen niet hoor, van elkaar. Nee. Dus het moet een andere reden hebben. De Amerikanen laten zich allemaal testen op het vliegveld. Exact. Ja. Exact. Ja. En daarom vind ik het schrijnend dat dit niet op de Curaçaose luchthaven gedaan wordt. Dat is wat je noemt je eerste barrier die je op kan werpen om te zorgen dat je het virus niet importeert. Kijk, het is heel simpel. Hè? Als je geen virus importeert, dan is er ook geen virus op het eiland. Als er geen virus is op het eiland, dan heb je geen maatregelen nodig. Nee. Sterker nog, als Curaçao nu juist met hulp, wat mij betreft, van Nederland zou investeren in luchtreiniging bijvoorbeeld en de luchthaven, dan gaat niet alleen de prevalentie omlaag, maar dan kunnen die mensen weer voor zichzelf gaan zorgen. Ja. Het eiland heeft geen enkele manier nu om geld te verdienen. Mensen verhongeren letterlijk omdat er geen toeristen meer komen. En dus dat is al één fundamentele fout, dat die grens, en het ergste is, u zegt het zelf, het heeft zich ook al bewezen. Ja. Op andere plaatsen. In China
Dit is standaard in Vietnam. Dit is standaard. En nogmaals, dus even voor de duidelijkheid. Als je aankomt op Aruba, je hebt geen test en je wordt daar getest. En dan moet je in quarantaine tot die uitslag er is. Ja. En als die uitslag positief is, dan moet je in quarantaine blijven. Een bepaalde periode. Klopt. Er zijn zelfs verzekeringen voor tegenwoordig. Je kan je letterlijk laten verzekeren. Je moet een verzekering hebben als je op Aruba aankomt, voor als je daar ziek wordt. Klopt. Ja. Dus alles is er. Dat is wat mij zo... Maar dat zijn dan 2 vergelijkbare landen wat dat betreft. Aruba, Curaçao. Vergelijkbaar, ze liggen 30 kilometer naast elkaar. Ja, Aruba doet het hartstikke goed. Alles is open. Je hebt daar wel wat met mondkapjes en een avondklok. Maar ik ben er zelf nog niet zo lang geleden geweest. Je kan daar gewoon lekker naar de horeca toe. Ja. En het is open en vrolijk. Ja. En Curaçao, dat is een drama. Alles dicht. Winkels dicht. Restaurants dicht, bars dicht. Nogmaals, mensen mogen 2 keer per week naar buiten. Ja. Dat moeten mensen even realiseren. Hè? Hoe zouden wij in Nederland het pikken als het tegen ons gezegd moet worden? Ik vraag mij af. Eens. We pikken wel meer. Eens. Nou, alleen in ons geval denk ik dat het niet gebeurt. Want ik heb al voorspeld op basis van ons onderzoek, misschien is het goed om het hier te herhalen. Mei is het voorbij in Nederland. Ja, de luchtvochtigheid zal dusdanig stijgen zoals ieder jaar dat wij voorspellen vanaf 17 mei, wij kunnen dat vrij accuraat in tegenstelling tot het RIVM, vanaf 17 mei zal je die cijfers naar beneden zien kelderen, juni, juli en augustus. Maar waarom is dat relevant? Dan gaat alles weer open en dan loopt het in september weer op, dat kan ik me zo maar voorstellen. En dan komt dat omdat alles open was, dus moeten we alles maar weer dicht doen. Ziet u dat aankomen? Nou ja, ik zie die drogredenering wel aankomen, maar dat is gewoon het weer. Het is het weer. Ja, goed, maar u ziet wel aankomen dat de regering dat gaat zeggen, zodat we in de herfst weer in een lockdown zitten tot aan de kerst. Zolang wij aerosolen en de invloed van het weer als land niet onderkennen, is het dweilen met de kraan open. Maar het gaat mij even om, in dit gesprek, om Curaçao. Curaçao, ja. Waarom vind ik het relevant? Curaçao moet dus weer open. Ze hebben geen keus. Kunt u dat geluid brengen in Curaçao? Kunt u, want u zou best dat willen vertellen daar aan de mensen die beleid maken. Denkt u dat ze naar u luisteren als u dat daar zou kunnen zeggen? De huidige demissionaire kabinet niet. Even voor de goede orde. Ik heb dokter Eerstie Gerstenbloed augustus vorig jaar onze studie gestuurd, waarin we in augustus al voorspelden wanneer die tweede golf zou komen. Nou, die voorspellingen zijn uitgekomen en ik heb niks gehoord van dokter Gerstenbloed. En dokter Gerstenbloed heeft gisteren tijdens de persconferentie de rol van aerosolen letterlijk ontkend. Zijn assistent, ook een epidemioloog, Arelis, die heeft aangegeven, ja, maar als het luchtvochtigheid was, dan hadden we dat gezien. Het is ongelooflijk hoe weinig mensen van dit onderwerp weten en hoe stellig ze dus blijven. Dus daarop terugkomend zijn een aantal dingen. Zij ontkennen luchtvochtigheid. Zij ontkennen aerosolen. Ze informeren niet over vitamine D. Ze informeren niet over obesitas. En alles ligt aan de mensen. Zolang je de mensen niet bewust maakt van hoe dit virus verspreidt, zal het altijd fout gaan. Kijk, ik zal u een concreet voorbeeld geven wat ook voor ons in Nederland geldt. Overigens, studie net gepubliceerd, de kans op besmetting buiten is 1 op 1000. Ja, dus dat is gewoon nihil. Het probleem is, ook in een restaurant, als u naar een restaurant gaat of een snackbar, maakt niet uit, en u houdt afstand, dat is allemaal prima. Geloof het of niet, het grote probleem zijn de toiletten. Dat weten wij, daar is heel veel onderzoek naar gedaan. Daar hangen, in die kleine ruimtes, heb je een hoge concentratie van aerosolen en dus een hoge concentratie virus. Het is door de kleine ruimte. Mensen stellen zich misschien voor dat iemand gaat zitten op dat toilet en doet dan dat virus op, maar het gaat om dat het een kleine ruimte is. Nou, in combinatie met inderdaad ook... Dat je daar van alles aanraakt. En ik zeg het even heel... Dat zal, veel mensen beseffen dat niet. Maar weet u eigenlijk wel waarom wij een deksel op een toilet hebben? Ja, omdat als je doorspoelt, dat dan al die bacteriën in de lucht komen. Maar ik kan u verzekeren, dat geldt voor virussen net zo. Ja. In uw ontlasting zit coronavirus. Ja, dat heb ik wel eens gehoord, ja. Dus op het moment dat u naar het toilet gaat en u trekt door, dan hangen dus die ergens. Dus u zit daar zelf al uit te ademen. Uw ontlasting, door dat doortrekken. Dus je hebt de toiletten zijn broeihaarden. Zijn letterlijk broeihaarden. En nogmaals, is niet alleen mijn mening, voor de goede orde, voor mensen die denken Ravelli onderzoeker, voor de goede orde, ik werk samen met
Dr. Stephanie Taylor van Harvard. Ik werk samen met professor Akiko Iwasaki, top-viroloog van Yale University. Ik werk samen met Lindsay Marr, de nummer 1 aerosol-expert ter wereld van Virginia Tech. Ik werk samen met Dr. Wen Yang van Columbia University. Ik mag ze niet bij naam noemen, ik werk samen met 2 hoogleraren bij de TU Delft. Al zeg ik het zelf, op dit gebied denk ik dat ik mijn sporen verdiend heb. Ons onderzoek toont aan, er is consensus. De consensus is de kleine, slecht geventileerde ruimtes, met name toiletten en liften, die zijn het grote probleem. Dus het probleem wat je krijgt, is dat u gaat bijvoorbeeld naar een restaurant. We houden keurig die 1,5 meter aan. U gaat naar het toilet. Dat is waar al die mensen heen zijn gegaan. Dus daar hangt als het ware een walm van een virus. Daar wordt u besmet, u gaat terug, u komt thuis en een paar dagen later en bent u positief en dan wordt tegen u gezegd, ja, u zult zich vast niet aan de maatregelen gehouden hebben. Nee, die mensen hebben zich prima aan de maatregelen gehouden, maar niemand heeft zich geleerd dat die toilet een probleem is. En dat is wat je dus op Curaçao ook ziet, met alle nare gevolgen van dien. Terugkomend op uw vraag, ja, ik ben ondertussen door, die kan ik niet bij naam nog noemen, door bepaalde partijen, zal ik maar zeggen, benaderd voor Curaçao. Voor de goede orde, in tegenstelling tot Nederland, heeft de oppositie daar glansrijk de verkiezingen gewonnen. Dus er zal in mei een nieuw kabinet komen. En ik hoop dat dat gaat leiden tot een beter en effectiever beleid, waar aerosolen een centraal onderwerp van worden, waarvan airco's en de bewustwording daarvan ook heel belangrijk gaat worden. Sterker nog, ik kan een hint geven. Wij hebben onlangs een poll gehouden, ook in Nederland, waarin wij gevraagd hebben, zou u bereid zijn een coronatax van €5 als bezoeker te betalen, als dat betekent dat dan de horeca volledig en veilig open kan? Zowel de poll als Nederland wordt buitengewoon positief op gereageerd. Waarom zeg ik dit? De bevolking en dus de ondernemingen, de restaurants, de bars, de clubs op Curaçao hebben geen geld. Die mensen zijn of al failliet of gaan binnenkort failliet. Zij kunnen niet investeren in een luchtreiniger en een luchtbevochtiger. Even voor u en alle mensen. Een luchtreiniger en een luchtbevochtiger die een volledig restaurant van 200 vierkante meter, dat is een groot restaurant, kunnen voorzien, kost bij elkaar €1000. Bij elkaar? Bij elkaar, €1000. Dat is geld wat de ondernemer op Curaçao niet meer heeft. Ja, dat is ook geld wat de horeca in Nederland niet heeft. Maar het is €1000. Als iedere Nederlander, als ze 1 keer naar dat restaurant gaan, €5 zouden geven extra, dan zou je met 200 klanten dat in 1 keer terug hebben en dan kan de horeca volledig veilig open. Nou heeft u dat onderzoek gedaan en u heeft al die conclusies getrokken, u doet die aanbevelingen. Ja, dan vraag ik u om te speculeren, maar ja, die vraag komt denk ik bij elk weldenkend mens boven. Waarom gebeurt er niks mee? Dit is toch iets wat niet alleen u weet, maar wat toch volgens mij onder mensen die zich hiermee Harvard, Yale, snap je, niet de kleine jongens en dus vinden ook dit. Dat RIVM, wat ook Curaçao adviseert, hè, waar Curaçao naar luistert. Ja. Ik bedoel, daar zullen toch ook wel mensen zitten die dat weten? Ja. Waarom heeft u enig idee, en dan speculeert u natuurlijk, waarom daar niks mee wordt gedaan? Want dat vraagt ieder weldenkend mens zich toch af. Nou, ik speculeer met u mee, maar bij mensen die dat willen zoeken, die zullen ook zien, ga naar mijn Facebook. Hè. Ik heb een heel makkelijke naam, er is maar 1 op de wereld, Edzard Ravelli, dus je kan me altijd vinden. Dan ziet u dat ik het dit eerder heb gepubliceerd dan dat u mij dit gevraagd heeft. Ja. Ik denk dat het een combinatie van een aantal factoren is. De belangrijkste daarvan is wat de boer niet kent, eet hij niet. Dat is 1 van de factoren die meespeelt. De tweede factor natuurlijk is, voor iedere timmerman is iedere spijker en hamer de oplossing. Dus wat je ziet is dat ik denk dat we allemaal kunnen constateren dat er een enorm grote druk wordt gezet op het vaccineren. Ja, dat is het enige wat we nu in de media ook horen. Vaccineren, vaccineren, vaccineren. Ja, AstraZeneca-probleem. Al het media is alleen maar bezig met vaccineren. Niks met al die andere dingen die we net besproken hebben. Wat ik zelf heel sterk vermoed,
En dat baseer ik, en daar is Curaçao een ideale proeftuin voor. Want Curaçao loopt altijd voor op Nederland. Hè? Iedere maatregel op Curaçao is hier geëindigd. Dus mensen in Nederlands moeten zich toch afvragen van, goh, zou dit ook niet over kunnen waaien? Denk aan het najaar. Wat we zien op Curaçao is dat er zo'n grote weerstand is tegen vaccineren, dat daardoor de overheid de neiging heeft om nog meer te gaan pushen om te vaccineren. Men is namelijk ervan overtuigd dat vaccin, een hoge vaccinatiegraad, is de enige oplossing. Ja? Sterker nog, op Curaçao wordt gezegd 85%. Dank u wel voor de vraag trouwens, want dan kan ik een ander punt illustreren. De overheid maakt daar ook cruciale denkfouten. Er wordt daar gezegd, de WHO, Anthony Fauci, zeggen zelf dat voor groepsimmuniteit je tussen de 60 en de 70% moet hebben. De Curaçao's dokter Izzy Gestenbloed zegt het moet 85%. Jerry Semper heeft gezegd 85%. Deze mensen realiseren niet dat om 85 te halen moet je kinderen gaan vaccineren. Anders haal je namelijk 85% niet. En de weerstand is al groot. Ik vraag me af wat er gaat gebeuren op het moment dat men gaat voorstellen om kinderen te vaccineren. Ik denk dat je dan pas echt de pop aan het dansen hebt. Er worden al proeven gedaan op kinderen. Ja, zeker. Zeker. Er worden al proeven gedaan. Kijk, zonder in die discussie... Voor de goede orde, ik heb publiekelijk gesteld dat ik me niet laat vaccineren. Maar dat ik heb wel gezegd dat mijn moeder van 71 met allerlei longaandoeningen, ook zwaarlijvig, dat zij zich wel vaccineert. Mijn enige bezwaar tegen het vaccin nu is dat we niet de langetermijn effecten weten. Mijn kans om te sterven, ik ben gezond, ik ben vitaal. Mijn risico is zo klein dat ik voor mezelf geen enkele reden zie om te vaccineren. En gezien mijn expertise is de kans heel klein dat ik iemand besmet, want ik heb er tenminste wel verstand van. Dus ik doe mijn deel al. Terug even naar het punt. Je ziet dus dat er een hoge druk is op vaccinatie. En je ziet dus ook dat men heel bang is dat als ze ook maar iets genuanceerd zeggen, dat mensen niet zich willen laten vaccineren. Dus je ziet een heel eenzijdig verhaal. Alles wat zou kunnen leiden dat iemand gaat twijfelen over vaccineren, wordt feitelijk onder het tapijt geschoven. Dus ik denk dat een van de redenen is dat u ziet wat u ziet. Dat we allemaal zien wat we zien. En dat is uit angst voor niet vaccineren wordt er een eenzijdig verhaal verteld. Wat weer leidt tot twijfel. Wat weer leidt tot minder willen vaccineren. Dus ik denk dat ze voor een deel hun eigen probleem creëren. Waarom vertel ik dit? Hier heb ik zelf een stuk over geschreven. Preventie. Kijk, misschien is het goed voor mensen om dit te realiseren. Gisteren in de persconferentie heeft dokter Jerry Semper en professor Duits op Curaçao heeft zelf toegegeven dat voor zover zij weten het vaccin leidt tot een immuniteit van rond de 6-7 maanden. Mensen moeten heel erg realiseren wat dit betekent. Wat hij ook gezegd heeft, en wat we ook weten uit wetenschappelijke literatuur, is dat naarmate er meer varianten zijn, de effectiviteit van het vaccin zal afnemen. Dus je loopt al tegen een probleem aan dat het moment dat je alleen je richt op vaccineren, kan dat maar tot maar één ritme leiden. En dat is, je moet iedere 6-7 maanden vaccineren. Dat wordt natuurlijk de bevolking niet verteld. Waarom? Omdat men bang is dat als je dat eerlijk gaat vertellen, dat dan de bevolking zegt, ja, dag, ik ga niet me iedere 6 maanden laten vaccineren. Dus waarom zeg ik dit? Omdat het stuk vaccineren, wat we wel weten, is dat ten eerste is de effectiviteit van het vaccin helemaal niet 95%. Hij is eerder rond de 66%, gebaseerd op de studie naar de Janssen vaccin. Wat we wel weten, is dat vaccinatie leidt tot een minder zwaar ziektebeeld. En een minder zwaar ziektebeeld leidt tot minder ziekenhuisopnames. En minder ziekenhuisopnames zorgt ervoor dat we niet code zwart krijgen. Het probleem is dat men de andere preventiemiddelen daarom niet vertelt, want men is wederom bang dat je daardoor niet gaat vaccineren. Met andere woorden, men zegt eigenlijk in essentie, ja, maar als we over luchtbevochtigers en luchtreinigers gaan praten, ja, dan gaan mensen daar de oplossing zoeken en niet in het vaccin. En ik zeg, dan doe je de wetenschap en de volksgezondheid met als gevolg, doe je enorme schade aan, want wij willen allemaal dus preventie. Het is niet of, het is en. Dus men wil vaccineren? Ja. Alle wegen leiden tot vaccinatie. Naar vaccineren, en daar zal men redenen voor hebben. En dat is een combinatie van dingen. Kijk, laten we eerlijk zijn, de vaccinlobby is uiterst sterk. Ja. Het is een uiterst lucratieve business.
En we moeten niet elkaar voor de gek gaan houden dat dat geen rol speelt. Kijk, geloof ik dat er een soort kabal gaande is? Nee, dat geloof ik niet. En de tijd zal het leren. Maar dat het een combinatie is van lobbyisten die goed werk doen namens de vaccinbedrijven. Ja, dat je artsen kent. Die zijn ook geconditioneerd, dat moeten we ook niet vergeten. Ja? Een dierenarts, want dat zijn de meeste virologen, die zijn niet... Zoals mevrouw Koopmans. Bijvoorbeeld. Ja, zonder een waardeoordeel. Mevrouw Koopmans is geconditioneerd om de oplossing altijd in een spuitje te zoeken. Dus je krijgt een samenloop van krachten die allemaal leiden tot vaccinatie. En een ander probleem is dat mensen zoals ik, maar ook een Maurice, ook jullie, hè, dus er is echt best wel veel bekendheid onder aerosolen. Het probleem is, ik probeer dus met scholen te praten, restauranthouders te praten. En het probleem is dat ze allemaal hetzelfde antwoord geven. Allemaal, stuk voor stuk. Ook uit angst. We volgen de richtlijnen van het RIVM. Zolang het RIVM, want alle wegen leiden tot Jaap van Dissel en Jacco Wallinga. Laat me dat heel eerlijk meteen gezegd hebben. Dat weet ik uit alles. Al die brieven, weet je nog die ik verteld heb? Ja. Al die instanties gaven hetzelfde antwoord. Wij kunnen het niet beoordelen, we laten het aan het RIVM. Zolang het RIVM niet expliciet de rol van aerosolen en luchtvochtigheid onderkent, zullen er onnodige doden vallen. En ik vind het ook, ik zeg heel eerlijk, artikel 307 van het Wetboek van Strafrecht, ik vind het ronduit dood door schuld. Er sterven mensen nu die niet hadden hoeven sterven als wij ze alleen al hadden verteld over de rol van aerosolen. 50% van de besmettingen, de rol van luchtvochtigheid. Zolang het RIVM dat niet verandert, vechten wij eigenlijk een gevecht die je bijna niet kan winnen, omdat we geleerd hebben om op te kijken naar die instantie als zijnde de enige. Want we vergeten blijkbaar dat ze het permanent iedere keer fout hebben gehad. En dat vind ik heel schrijnend. Ja. En dat geldt dus ook op voor Curaçao, omdat die ook door het RIVM worden aangestuurd. Ja, dokter Ilse Gerstenbloed, die heeft heel weinig eerlijk gezegd in de melk te borrelen. Het is het RIVM. En ik hoop dus dat het nieuwe kabinet, die een sterk mandaat, hè, kijk, dat wil ik ook wel zeggen, de bevolking heeft overduidelijk het signaal afgegeven dat het anders moet en anders kan. Even voor de goede orde, de Curaçaose parlement kent 21 zetels. Dus als je 11 zetels hebt, heb je een meerderheid. Om het even in perspectief te plaatsen, de MFK, de partij die gewonnen heeft 9 zetels. 9 zetels. Dan zegt het voltallige bevolking eigenlijk, sterker nog, een andere oppositiepartij, de PNP, die heeft er 4. Ja, de regeringspartij had er 4. Dus er is overduidelijk een signaal vanuit de bevolking van mensen, dit moet anders. Daarom heb ik natuurlijk ook hoop dat het nieuwe kabinet natuurlijk ook daar gevolg aan zal geven. Maar ik roep dus ook het nieuwe kabinet op om niet de catastrofale fout te maken wat het vorige kabinet gemaakt heeft, waar ze ook voor afgestraft zijn. Het moet echt anders. Ja. En dus resumerend, bij de luchthaven moet zero COVID entry komen met testen daar, precies zoals Aruba doet. Dat is een enorm winst wat je dan krijgt. Dat is ook nodig, want het eiland moet in de zomervakantie open. Daar kunnen zij herstellen. Ja. Als Curaçao dit niet op orde heeft en zij worden uitgesloten over, want we zitten nu al in april, hè? Ze hebben niet veel tijd. Want Nederland zal open gaan. Nederland gaat op 1 juni. Mark my words. Wij kunnen gewoon gaan reizen in de zomer, want in de zomer gaat niks gebeuren. Dus dan krijg je dat wij Nederlanders weer op vakantie kunnen. Nou, ten eerste wil ik oproepen, steun onze mede-koninkrijks familieleden. Gaan alsjeblieft naar Curaçao. Ja? Ja. Niet naar Turkije, niks ten nadele van Turkije. Maar laten we alsjeblieft met z'n allen solidair zijn. Want die mensen hebben het echt heel erg hard nodig. Ja. Ja. Maar laten we dan ook zorgen dat we dat veilig doen. Ja. Laten we zorgen dat ze op de luchthaven getest zijn. Laten we zorgen dat in de hotels, wat de primaire besmettingshaard lokaal is, waar niet over gesproken wordt, vanwege airco's. Laten we zorgen dat we luchtreiniging implementeren en laten we zorgen dat we bewust zijn van hoe dit virus verspreidt. Ja. En zo gaan we er samen uitkomen, daar ben ik van overtuigd. Oké. Ik denk dat dat een heel mooi einde is van uw verklaring voor nu. Of had u nog wat toe te voegen? Nee. Nou, dan dank ik u wederom voor uw verklaring, die heel helder is. Ik ga hem even voorlezen. Je weet dat dat wel heel even gaat duren. Als in hij is best lang.
Hij is 4, ja, ik ga hem voorlezen. Maar goed, dat moeten we toch even doen, want anders, anders laat ik hem anders laat ik hem lezen aan meneer Ravelli en dan zullen er misschien ook wijzigingen zijn. Ja, is ook zo. Oké. De getuigendeskundige heeft het volgende verklaard. Ik ga hem even hierheen, even wat met het geluid, want ik merk dat soms... De commissie heeft contact gezocht met de heer Ravelli naar aanleiding van een telefonisch gesprek met echtparen, zijn het eigenlijk, op Curaçao, dat door de strenge lockdown in financiële nood verkeert. Wacht, heel even. Met een echtpaar op Curaçao en een echtpaar wat in financiële nood verkeert. Maar goed, nou slaat helemaal nergens op. Echtparen op Curaçao, dat is goed dit, ja. In Nederland kennen wij de bijstand. Op Curaçao is dat 400 gulden. Dat is €200 in de maand. Moet even die euro erachter. Oh. Ja. Een krop sla kost op Curaçao 10 gulden. Dat is €5. De kosten van levensonderhoud op het eiland zijn hoog. Daar zijn meerdere redenen voor. Ik kan beamen dat 30.000 mensen afhankelijk zijn van voedselpakketten. Ik kan schrijnende verhalen vertellen en bevestigen. Ik krijg berichten op Facebook van mensen die mij om geld vragen. Antilliaanse mensen komen niet graag naar buiten met hun privéproblemen. Als deze mensen om geld vragen, dan hebben we het over een zeer schrijnende situatie. Het eiland is in 2010 een zelfstandig land geworden. Er heeft toen een schuldsanering plaatsgevonden. Er was voor de coronacrisis al sprake van een financieel probleem op Curaçao. Het demissionair kabinet is niet verstandig omgegaan met het huishoudboekje. Sorry, mag ik even onderbreken? Dus het is nu het huidige demissionair kabinet. Toen de tijd was het kabinet. Ja, oké. Het huidige demissionair kabinet. Precies. Is niet verstandig omgegaan met het huishoudboekje. Door COVID is een ernstige situatie een dramatische situatie geworden. De Nederlandse overheid heeft aangegeven wel te willen helpen, maar dat er dan wel nieuwe afspraken moeten worden gemaakt. Het gevolg is dat de lokale bevolking dit ervaart als een vorm van kolonialisme en chantage. Er wordt pas geld beschikbaar gesteld als het land compleet hervormd wordt, wat niets met de pandemie te maken heeft. Dit wordt niet als solidair ervaren. Het hoofd van het vaccinatieprogramma, Dr. Jerry Senpai, vergelijkt de verschillen tussen de coronavaccins met de verschillen tussen bijvoorbeeld Mars en Snickers. Er is op Curaçao een tekort aan vaccins. Daarom ontvangt de bevolking nu vaccins van Moderna in plaats van Pfizer. We zien wereldwijd dat de besmettingscijfers oplopen wanneer er gevaccineerd wordt. Er is nog geen consensus over wat daar de oorzaak van is. De overheid is constant bezig de mensen de schuld te geven. Er wordt gezegd dat het komt doordat mensen zich meteen na vaccinatie weer misdragen. Wat weinig mensen weten... Ik kijk even of het... Nee, er staat... Wat weinig mensen weten is dat er na vaccinatie pas na 3 weken immuniteit optreedt. Ook in verpleeghuizen in Nederland worden mensen ziek en overlijden zij na vaccinatie. Het verband is dus evident. Er wordt een eenzijdig verhaal verteld. Je ziet dat alle wegen leiden naar vaccineren. Daar is erg veel druk op gezet. Curaçao loopt voor op Nederland met vaccineren, maar het is ook een feit dat de besmettingscijfers sterk oplopen. De oppositie van op Curaçao heeft de verkiezingen glansrijk gewonnen. De toekomstige premier heeft vorige week een persconferentie gehouden waarin hij aangaf dat hij denkt dat hij in het ziekenhuis besmet is geraakt met het coronavirus. Hij wordt hierom aangevallen. Echter had ik in oktober al vastgesteld dat er sprake was van uitbraken in ziekenhuizen. De verkiezingen waren op 19 maart. De incubatietijd van het coronavirus is 5 tot 6 dagen vanaf het moment dat men besmet raakt. Gemiddeld duurt het dus een week voordat een besmetting geregistreerd wordt. Men moet begrijpen dat de explosie van besmettingen op 6 maart begon, 13 dagen voor de verkiezingen. Bovendien is er op Curaçao sprake van voorverkiezingen. Deze hebben geen enkel effect gehad op de cijfers. De suggestie dat de verkiezingen de oorzaak zijn van de oplopende besmettingen is dus nergens op gebaseerd. Ik wil een aantal cijfers met u delen. Sterfte staat in relatie tot de proportionaliteit en subsidiariteit van de maatregelen. Als men Nederland vergelijkt met Curaçao, is in Nederland de case fatality rate 1,26%. Op Curaçao is dit 0,56%. We kunnen dus concluderen dat de sterfte aldaar de helft is van de sterfte in Nederland. Dat heeft te maken met het feit dat er op Curaçao sprake is van een hoge luchtvochtigheid en veel zonlicht. In samenwerking met 2 universiteiten heb ik vorig jaar onderzoek gedaan
naar de verspreiding van influenza en SARS-CoV-2 en de invloed van luchtvochtigheid daarop. Dit onderzoek is inmiddels peer-reviewed. Wij zijn tot de conclusie gekomen dat er een sterk causaal verband bestaat tussen luchtvochtigheid en de verspreiding van het coronavirus. We hebben onze paper aangeboden aan een epidemiologisch tijdschrift dat uitgegeven wordt door Elsevier. Ons paper is dus reviewed door epidemiologen. Ze hebben vastgesteld dat onze data en modelleringen klopten. Voor iedere 1 gram specifieke luchtvochtigheid die men verhoogt, daalt de verspreiding van het coronavirus met 5%. In de winter is de specifieke luchtvochtigheid 2 gram per kilogram lucht. In de zomer is dat 11 gram per kilogram lucht. Het effect is dus ruim 45% minder verspreiding. Alle maatregelen bij elkaar opgeteld komen qua effect niet in de buurt van het effect van luchtvochtigheid. Als men kijkt naar Zweden in vergelijking met Nederland, zien wij eenzelfde effect, ondanks het feit dat er in Zweden vrijwel geen maatregelen zijn. Zweden is in feite voor de wereld onze placebo-groep. In september 2020 heeft onder andere Jaap van Dissel gezegd dat het weer geen invloed heeft op de verspreiding van het coronavirus. Mag ik daar één aan toevoegen? Want ik vind dus dat hij ook genoemd moet worden, aangezien hij de hoofdmodellering is. Professor Jacco Wallinga. Waren Wallinga dus en Van Dissel samen op de NOS die dit gezegd hebben. Oké, dus Jacco Wallinga en Jaap van Dissel. Ja. Goed. Dank je. Hier. Dat het weer geen invloed heeft op de verspreiding van het coronavirus. Recent in Trouw werd echter gesteld dat er te weinig rekening... Parool, sorry. In het Parool werd echter gesteld dat er te weinig rekening is gehouden met de invloed van weersomstandigheden. Feit is... Op de modellen. Op de modellen. Sorry, waar moet dat? Dat er te weinig rekening is gehouden met de invloed van weersomstandigheden op de modellen. Ja. Feit is dat wanneer men geen rekening houdt met het effect van weersomstandigheden, de cijfers van het RIVM niet kunnen kloppen. Onze adem is vochtig. Op het moment dat de luchtvochtigheid laag is, verdampt onze adem en ontstaan zogenaamde aerosolen. De 1,5 meter heeft dan geen effect meer. Peer-reviewed onderzoek heeft aangetoond dat onze mucosa, dat is slijmvliezen. Zet er even bij als je wil. Onze slijmvliezen, de slijmvliezen. Oh. Sorry. Slijm, nou, ik weet niet wat ik heb hoor. Ja? Ja. Onze verdediging zijn tegen virussen. Wanneer de mucosa uitdroogt, wordt deze verdediging minder effectief. Het effect van luchtvochtigheid is dus erg groot. Deze wetenschap is niet bekend bij het RIVM of bij epidemiologen op Curaçao. Wanneer men een onderwerp niet kent, kan men er ook geen rekening mee houden. Op Curaçao is de luchtvochtigheid gemiddeld 77%. Echter is het ook zo warm dat iedereen airconditioning gebruikt. Airconditioning onttrekt warme lucht aan een ruimte. Daardoor daalt de luchtvochtigheid en treden dezelfde effecten op als in Nederland. Het virus kent 1 gebied waar het niet goed gedijt. Dat is tussen de 40 en de 60% luchtvochtigheid bij 21 graden Celsius. Wij praten over relatieve luchtvochtigheid omdat het relatief is aan de temperatuur. Hoe warmer de temperatuur, des te meer vocht het vast kan houden. Ons onderzoek toont aan dat het virus meer verspreidt bij een specifieke luchtvochtigheid lager dan 6 gram per kilogram lucht. Bovendien verspreidt het virus slecht bij een specifieke luchtvochtigheid hoger dan 8 gram per kilogram lucht. In een kilo lucht moet dus 8 gram vocht zitten. 8 gram specifieke luchtvochtigheid staat gelijk aan 50% relatieve luchtvochtigheid bij 21 graden Celsius of 65% relatieve luchtvochtigheid bij 18 graden Celsius. Wanneer er sprake is van een specifieke luchtvochtigheid van 6 gram per kilogram lucht, dan betekent dat de relatieve luchtvochtigheid lager is dan 40% bij 21 graden Celsius. Dit is relevant omdat op Curaçao airconditioning wijd verspreid is. Naast ons onderzoek zijn er meer onderzoeken die eveneens bewijzen dat virussen zich verspreiden door gebruik van airconditioning. Deze cruciale informatie wordt niet met de bevolking gedeeld. De voorzitter van de busbedrijven op Curaçao heeft 4 dagen geleden aangegeven dat het hen is opgevallen dat alle chauffeurs die in de bussen rijden met de ramen open niet besmet raken. Sorry hoor, en overigens nog complimenten voor hoe goed jij dit notuleert, Jade.
want we hebben het wel over gesproken, alleen er staat niet in. Ik vind het even belangrijk. Als ik iets gemist heb, moet u het vooral zeggen. Ja, nou, en dat is wat ik wil zeggen, is dat wat we dus ook zien, en we moeten even kijken waar je dat erin hangt, maar in onderzoek in Brazilië wijst uit dat een zeer hoge relatieve luchtvochtigheid, lees 100% relatieve luchtvochtigheid. Een zeer hoge... Ja, 100% relatieve luchtvochtigheid. Eveneens ook leidt tot verspreiding van dat virus. Aha. Want ik weet ook dat we ook opgenomen worden, dus ik leg het ook graag uit. Dus nogmaals, die druppel op het moment dat die heel vochtig is en hij komt uit je mond, dan verdampt hij een beetje, zeg maar, dan gaat hij zweven. En anders valt hij dus, als in de zomer, dan blijft het een grote druppel, dan valt hij op de grond. Maar wat blijkt nu? Als de omliggende lucht ook al 100% is, dan is dus mijn druppel die uit mijn mond komt, blijft heel groot. Maar omdat alle andere druppels in de lucht net zo groot zijn, gaat die ook zweven. Dat zat ook in het onderzoek. Ja. Dus nee, maar ik zeg het even, omdat er mensen zijn die zullen zeggen... Ja, maar in Brazilië zien we dat tijdens de regen die verspreiding ook hoog is. Ja, en tijdens de regen is de luchtvochtigheid 100%. En dan in Brazilië, maar ook dus op Curaçao in de regen. We zien ook verspreiding van het virus wanneer het regent. Ja. En dat is dus omdat die druppel, die groot is, niet meer op de grond valt, omdat alle druppels even groot zijn. Hopelijk is dat een beetje te volgen. Waarom vallen die niet allemaal op de grond dan? Wat zegt u? Waarom vallen die niet allemaal op de grond? Omdat ze bovenop elkaar... Zie het als een ballenbak. Oké. Dat is eigenlijk, al zeg ik hetzelfde, dat is de beste manier om het uit te leggen. in de lucht zitten, dat ze niet ik bedenk hem ter plekke, maar als zeg ik het zelf, hij is wel goed. Als ik een jeu de boule bal pak en die gooi ik in een ballenbak, door het gewicht van die jeu de boule valt die door al die ballen heen naar beneden. Ja. Maar pak ik dezelfde bal uit die ballenbak en die gooi ik in mijn ballenbak, dan blijft die bovenop de ballenbak liggen. Juist. En dat is het effect wat je dus ziet. Een opstapeling van die... Ja, en vandaar dat je dus tijdens regen, waarin de luchtvochtigheid 100% is, ook heel veel verspreiding. En daarom vind ik het relevant om te voorkomen dat mensen zeggen, ja, maar alleen bij droge lucht, dat klopt niet, want in regen zien we het ook. Klopt, juist. In de regen zie je het ook, vanwege wat ik even dus nu het ballenbak-effect noem. Juist, ja. Oké. Dus, een van mijn adviezen aan de lokale bevolking, als u met de bus rijdt, vraagt aan de chauffeur om de airco uit te zetten en de ramen open. En dan heeft Jade ertussen gezet, onderzoek in Brazilië wijst uit dat een zeer hoge relatieve luchtvochtigheid van 100% eveneens leidt tot verspreiding van het virus. Dit wil ik vermelden als reactie op mensen die stellen dat luchtvochtigheid niet van belang kan zijn, omdat in Brazilië tijdens het regenseizoen ook sprake is van veel besmettingen. Een uitleg treffen mensen aan op de video bij 41 ik dacht dat dit minuten. voldoende was wel. Ja, maar als mensen het willen weten, ja, 41 minuten video staat het nog uitgelegd. Op Curaçao zijn de scholen momenteel weer dicht. Op scholen wordt gewerkt met airconditioning. Mijn advies zou zijn om deze uit te zetten en de ramen open te zetten. Voor de goede orde, het beleid van het RIVM bepaalt ook het beleid op Curaçao. Op het moment dat het RIVM het belang van de aerosolen ontkent, heeft dat dus dramatische gevolgen voor Curaçao. De Curaçaose bevolking wordt niet goed geïnformeerd. Ik vind het zelfs grenzen aan misleiding. Een aantal voorbeelden. Wij weten dat mensen met obesitas oververtegenwoordigd zijn op de IC's. Dit is een wetenschappelijk feit dat niet te ontkennen valt. Hoe zwaarder men is, des te groter de complicaties. Tijdens een persconferentie op Curaçao is eindelijk toegegeven dat dit een gegeven is dat opvalt. Er is op Curaçao sprake van veel obesitas, onder andere door armoede. Wanneer men arm is, eet men minder gezond. Het is belangrijk dat men gaat doen aan preventie. Ik neem het de autoriteiten dus kwalijk dat de bevolking niet wordt geïnformeerd over het belang van gewichtsverlies. Dit wordt in Nederland overigens ook niet verteld. Er is een Amerikaanse studie waaruit blijkt dat het Afro-Amerikaanse deel van de bevolking een sterfte kent aan COVID-19 die 3 keer zo hoog ligt als die van de rest van de bevolking. Het vermoeden is dat... Van de blanke bevolking? Van... De rest van de... Ja, oké. 3 keer zo hoog ligt als de, dat is inderdaad als van de blanke bevolking. Ja. Want anders dan, want voor Puerto Ricanen en Latino's en Aziaten is het weer anders. Ja. Van de blanke bevolking, oké. Het vermoeden is dat 1. de inkomensongelijkheid van invloed is en dat 2. vitamine D een groot effect heeft op sterfte aan COVID-19.
Wij weten uit onderzoek dat mensen met een donkere huid minder vitamine D aanmaken. Ook weten we dat veel mensen die op de IC terechtkomen vaak een tekort hebben aan vitamine D. De suppletie hiervan zou al een enorm effect hebben op de sterfte en de ziekenhuisopnames. Regionaal zien we in Nederland grote verschillen in prevalentie. Het blijkt dat Noord-Nederland een populaire vakantiebestemming is in de Noord-Nederland-Noord. Noord-Nederland-Noord. Dus eigenlijk Noord-Holland. Noord-Holland. Nee, dat wist ik dus zelf ook niet. Noord-Nederland-Noord. Het is Noord-Nederland-Noord. Dat is het stuk van Medemblik en dat gedeelte. De kop van Noord-Holland. Ik zet er gewoon even achter. Dat is Noord-Nederland-Noord. Juist. Ja. Medemblik, et cetera, maak ik ervan. Medelijk en daarboven. Ja. Een populaire vakantiebestemming is de herfstvakantie. Epidemiologisch gezien importeren wij dus het virus naar Noord-Nederland. Op Curaçao is hetzelfde gebeurd. Het virus wordt naar het eiland overgebracht door vakantiegangers. Dit schept een zekere verwachting van solidariteit. Ook is het zeer onverstandig dat er is gestopt met mensen testen op de luchthavens. Daardoor kunnen mensen op de luchthaven, er zit er maar één volgens mij. Eén, klopt. Luchthaven, ja, dat is een typfout. Daardoor kunnen mensen het eiland binnenkomen met een PCR-test die 72 uur oud is. Veel mensen vinden dat lastig en gaan daarom niet meer naar het eiland toe. Het toerisme heeft hieronder zeer te lijden gehad. Dit is de voornaamste reden waarom Curaçao aan de rand van de afgrond staat. Op Aruba is sprake van meer toeristen, maar toch is het aantal besmettingen aldaar significant lager. De oorzaak hiervan is dat veel toeristen zich laten testen op de luchthaven. Daardoor wordt er minder virus geïmporteerd. Het is aangetoond dat de rol van openbare toiletten op de verspreiding wordt onderschat. Dit omdat toiletten kleine, slecht geventileerde ruimtes zijn. Men ademt de aerosolen uit. Bovendien kan coronavirus ook worden verspreid door ontlasting. Curaçao moet weer open. Er is geen keuze, gezien het feit dat het eiland afhankelijk is van toerisme. De rol van aerosolen en luchtvochtigheid wordt door het demissionair kabinet volledig ontkend. Ik verbaas mij erover hoe weinig mensen van dit onderwerp weten. Zolang de mensen niet bewust worden gemaakt van de manieren waarop het virus zich verspreidt, zal het altijd fout gaan. In mei zal er op Curaçao een nieuw kabinet komen. Het is mijn hoop dat dit zal leiden tot een beter beleid waarin het belang van aerosolen onderkend wordt, evenals het effect van airconditioning. U vraagt mij waarom ik denk dat er niets gedaan wordt met de informatie die ik zojuist uiteen heb gezet. Ik denk dat het een combinatie van factoren is. Ten eerste, wat de boer niet kent, eet hij niet. Er wordt een enorm grote druk gelegd op vaccineren. De media zijn enkel en alleen bezig met vaccineren. Op Curaçao is een grote weerstand tegen vaccinatie. De overheid lijkt daardoor nog sterker de neiging te hebben om hierop te pushen. Wij zien dat men heel bang is dat, als er ook maar iets genuanceerds gezegd wordt, minder mensen zich zullen laten vaccineren. Die schiet me net te binnen, een kleine anekdote. Maar die ga ik ook bij naam noemen namelijk. Er is een huisarts op Curaçao, die heet Dr. Elhage, E-L-H-A-G-E. Dat wilt u in het verhaal hebben bij... Ja, precies bij... waar we net geëindigd zijn? Ja. Oké, dus op Curaçao... Omdat ik het een typerend voorbeeld vind. Ja. Is een huisarts... Er is een huisarts, genoemd Dr. Elhage, E-L-H-A-G-E. Ja. Die heeft tijdens een radio-interview enkele weken geleden aangegeven dat als een van zijn patiënten ziek wordt met COVID, terwijl die patiënt niet gevaccineerd is, hij zal weigeren die patiënt te behandelen. Jezus. Ziek wordt met COVID, terwijl die persoon... Maar ik kan je vertellen, als je huisarts dat tegen je... Ja, ik niet, ik ben wat mondiger. Maar ik kan u verzekeren, menig persoon die daardoor zich laat vaccineren. Omdat ze zo opkijken naar zo'n huisarts. Ja. Terwijl ze niet beseffen dat deze man zijn eed van Hippocrates gewoon aan het schenden is. Is dat gewoon medische apartheid, of niet? Ja. Maar het is het schenden van je eed van Hippocrates. Ja. Een arts mag dit niet zeggen. Nee. Dit is een reden om jou voor de tuchtcollege te brengen. Ja. Dit mag niet. Nee. Maar het is om te etaleren hoeveel druk er dus op de mensen gezet wordt collectief. Ja. En huisartsenpraktijken waar je niet naar binnen mag als je symptomen hebt?
Is dat een vraag of een stelling? Of wilt u dat ik dat bevestig? Nee, als huisartsenpraktijken je niet binnenlaten als je symptomen hebt. Is dat dan een schending van de eed bedoeld? Nou, kijk, ik kan daar alleen als mens antwoord geven, hè, want ik ben natuurlijk zelf geen arts. Ja, deze man die behandelt mensen niet, dus ik neem aan dat ze dan niet eens naar naartoe mogen. Klopt, hij weigert ze ook. Dat zegt hij ook gewoon. Dat is dus wat hij zegt. Ja. Hij zegt, als jij je niet hebt laten vaccineren en jij krijgt COVID, zoek het uit. Ik ga jou niet helpen. Nee. Dat is, wat mij betreft hoort deze man onmiddellijk voor de tuchtcollege gesleept te worden. Ja. Oké. Die hebben we ertussen. Op Curaçao is een huisarts genaamd Dr. El Hagen. Hij heeft tijdens een radio-interview enkele weken geleden aangegeven dat als een van zijn patiënten ziek wordt met COVID terwijl die persoon niet gevaccineerd is, hij zal weigeren die persoon te behandelen. Deze man schendt zijn eed van Hippocrates. Het is mijn mening dat hij onmiddellijk voor het tuchtcollege gesleept dient te worden. Uit angst voor vaccinatieweigering wordt er een eenzijdig verhaal verteld wat leidt tot meer twijfel, wat weer leidt tot een lagere vaccinatiebereidheid. In feite maken ze hun eigen problemen dus groter. In een persconferentie is recent toegegeven dat de immuniteit van vaccinaties ongeveer 6 tot 7 maanden zal aanhouden. Wanneer men dus focust op vaccinatie, is er maar één uitkomst: dat men iedere 6 maanden gevaccineerd moet worden. Echter, men is bang dat wanneer men hier eerlijk over is, de vaccinatiebereidheid sterk zal dalen. Door de focus op vaccinatie worden andere preventiemogelijkheden niet belicht. Ik zeg, men doet hiermee de wetenschap en de volksgezondheid ernstige schade aan. De vaccinlobby is uiterst sterk. Dat moet men niet ontkennen. Ook zijn er veel virologen geconditioneerd om de oplossing altijd in een spuit te zoeken. Er is sprake van een samenloop van krachten die altijd zal leiden tot vaccinatie. Zolang het RIVM niet expliciet de rol van luchtvochtigheid en ventilatie benadrukt, zullen er mensen onnodig sterven. Ik vind dit dood door schuld. Zolang het RIVM haar berichtgeving niet verandert, voeren wij een gevecht dat we nooit kunnen winnen. Het is mijn hoop dat het nieuwe kabinet, het gaat dus over Curaçao, hè? Ja. Niet de catastrofale fout. Overigens geldt dit wat mij betreft dus ook voor het Nederlandse kabinet, hoor. Laten we daar helder over zijn. Die het vorige kabinet gemaakt heeft. Leiderdorp, 10 april 2021. Ik zet hier uiterst graag mijn handtekening om. Compliment, echt compliment voor hoe goed jij dit kan, hoor. Hier sta ik echt van te kijken. Ik ben blij dat u dat zegt. Er zijn veel mensen die kijken of dit naar de hand kijken. Die zich nog wel eens storen dat Jade niet snel genoeg zou typen. En dat we soms stoppen omdat ze bij kan typen en overlegt. Ja. Dit is gewoon nodig om nu een geschreven verklaring te krijgen. Goed zijn. En ik ben blij met uw complimenten aan Jade. Dank u. Nee, maar dat weet ik. Ik ben langdradig. En hoe mooi zij mijn lange woorden toch tot de essentie weet te brengen, vind ik echt bewonderingswaardig. Ik vond het een zeer helder verhaal. Ik heb me geen moment verveeld deze 1 uur en 52 minuten. Nou, dank u wel. Ik waardeer dat net zoals verleden keer trouwens. Ik waardeer dat zeer. Ja. Wil je hem 2 of 3 keer? 2 keer is goed, ja. Nou, als u het erg vindt, mag ik ook een kopietje? Jij krijgt het. Oh, oké. Ja, zeker. Okay. Ja. Okay. Maar wij hadden er altijd een 1 extra, maar nu... Maar daar doen we eigenlijk niks mee met die extra. Nee, dus... nou dan is het papierverspillingen. Dus we doen hem 2 keer, 1 voor ons en 1 voor meneer Ravelli. Ja, nee, u krijgt er 1 mee. Altijd. Nou, we hebben nu toch een kleine laserprinter gevonden. Ja. We hadden een inkjetprinter, dat was echt rampzalig. Ja, is dat zo? Schrikkelijk. Iedere zitting zat ik te vechten met dat ding. Echt? Ja. Ja, en die capsules zijn zo ongelooflijk snel leeg. Dus ja, dat is... Nee, laserprinters zijn wat dat betreft... Ja, en lekker snel, kijk maar. Je kan het nauwelijks bijhouden met eruit halen. Heerlijk is dat. Kijk, dat kreeg je mee weer. Ik weet niet of dit in de uitzending komt, bij mij knip je dat er anders uit. Maar even over een stuk expertise. Een laserprinter heeft alleen wel 1 nadeel. En dat is? Het genereert ozon. Ja, en ozon? Niet goed. Niet goed voor de verspreiding ook? Nee, niet goed voor uw gezondheid. Oké. Veel mensen realiseren... Daarom zeg ik, lucht... Er is zo weinig bekend over het hele onderwerp wat met lucht te maken heeft. Tijdens het printen? Ja, nou, een laserprinter, als die aan is die altijd... dus ionisatie, mensen hebben het toch over ionisatoren. Ja. Een ionisator heeft ook als bijproduct ozon wat schadelijk kan zijn. Okay. Het principe van een laserprinter, zoals een laserprinter werkt, leidt tot het genereren van ozon. Dus mijn advies is altijd... Waar is dat slecht voor?
Voor mijn gezondheid. Ja, ozon is echt, echt heel ongezond. Van mij staat nooit uit op mijn kantoor. Die heb ik altijd in de stand-by. Wij allemaal. Ja, en dat is dus het grappige. Ja. Iedereen doet dat, want niemand heeft geleerd. Daarom is het maar het opvallende is, als je naar kantoorgebouwen gaat, dan zal je zien dat er vaak een printerruimte is. Ja, dat klopt. Dat heeft daarmee te maken. Aha, dan heb ik weer wat geleerd. Ja, ik heb hem heel de dag aanstaan. Ja. En ik heb zo'n grote, ook die kleurenprint en zo. Even kijken. Ja. Dat artikel waar u het over had, over de sterfte onder Afrikaans-Amerikaanse mensen, is dat van een persoon genaamd Clyde Yancey? Is het gepubliceerd in JAMA? Want dan heb ik hem namelijk. Laat me het zo stellen, ik durf dat niet te bevestigen, omdat JAMA niet een journal is. Ik heb het echt over een wetenschappelijk journal. Maar ik kan die nasturen, dat is geen enkel probleem. Ja, oké. Nee, ik dacht even dat ik hem gewoon had, maar... Nee, dan moeten we maar even heel graag... Nee, kijk, nogmaals, een van de dingen wat voor mij belangrijk is om uitsluitend geaccepteerde wetenschap. Ja. Dus, want anders krijg je die discussie weer, ja, maar dat is een of andere complotsite. Ja. Ook ik hecht waarde aan peer review. Die is voor u. Oh, perfect. Ik dank u hartelijk. Nou, nogmaals eens voor uw gelijk. Hier weer en voor uw verklaring. En we houden contact. Ik zou het heel erg op prijs stellen wanneer u mij op de hoogte houdt van uw ervaringen op Curaçao. En hoe men het daar gaat doen. Of u daar toegang krijgt dat men gaat luisteren naar uw adviezen bijvoorbeeld. Daar zou ik graag van u op de hoogte worden gaan. Nou, en dat doe ik graag. En als u daar een update voor heeft, dan zou ik, dan zie ik u graag nog een keer terug. Afgesproken. Ja? Oké. Heel dank u wel. Doe uw microfoon af, anders sleept u de hele tafel achter u aan. Die kant moet ik even hebben. Wij gaan even pauzeren. We eten even wat. Ik denk binnen een half uurtje zijn wij bij u terug. Dank u wel. Hele surfe vraag. Wanneer komt dit online of is dit al...